Omroep Friesland. Het is weer vrijdagmiddag, maar het weekend vaart door. Bij Noorderwind beginnen, ja dan haast het voor elkaar. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwind live, Noorderwind live, Noorderwind live, bij Willem de Vries. Goeie en welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland Noorderwind Live. En de komende 3 uur in ieder geval een soort gast. Ik mag nog een beetje leidje, want ik jij hier is een hele rare opmerking hier links van mij van Regina. En die jokte in de tosken. Nee, Wat zei ze toen, Tamme? Ik had de tandenstoker vergeten. Maar ik heb jas tussen de toskens. Oh, ik dacht, jokte. Dit is de stem van Regina Beeldsma, dames en heren. Aan de andere kant, voor mij de sidekicks, dan neem ik het maar even een barkeeper met een heel mooi blouseje aan, voor de mensen die het radio voor haar. Hij had zich er echt in omkleid. Tamme Oosterhof. Hij had dank een aan mijn vrouw, Willem. wat zei ze? Dat dank aan mijn vrouw. Oh, doe krijg je dan ook de opdracht? Krijg ze ziek? Nee. Maar ze duurt al even netjes. hoor. Ik jou wel de opdracht zeg van ik wil wat leuks aan. Nou, en dan is het. En dan zie ik het Henk wel. Hij had in een platenzaak natuurlijk al een label en hij had wel je cd's met name uit de metalwereld, maar er komt weer een platen- en cd-beurs. Ik zei, Tamme, het wordt heeg niet, dus ze weer eens even zitten. Hoe gaat het verder met het leven? Hartstikke mooi. Alles gezongen. Ja. Mooi is er een beetje. Ja, hartelijk dank wel. Regine, hoe is het bij Nou, hartstikke leuk. Door zij dus correct van dit is de stem van. Dat is wel leuk om daar even op in te hacken. Want ik ben ouder aan een snijn, hè. Ben ik even in die buitenplak west, dan wordt, toch? Nou, Nee. ja, goed. Nou ja, maakt het niks uit. Noordburgum. Oh ja. Nou Sorry. goed. All-time suitcases. Die winnen daar aan het optreden in de cruisewaai. In dat boot. En toen kwam er een man op mij toe, mijn groot beurt. Die zei, hey, ik herken die aan de stem. Oh, serieus? Ja, dat wie Alfred. Dus bij deze Alfred, ik had hem zijn. Het wie een prachtige midden mijn old suitcases. En dat vond ik wel even grappig. Dat vind ik mama. Bij wie dat in dat boot? In de cruisewaai. In de cruisewaai. Ja. Mooi optreden, gezellig dus. Ja, dat weer hartstikke gezellig. Ja. Ik vond het super te gek. Hartstikke nog een gedicht ook voor een beetje. Ja, vorige keer van Jan Ketelaar, hè? Maar toen dacht ik, nou, ik ga zelf weg gedicht een blikje. Dan mag die van Mickey maar even voordragen. Toen was de camera er weer bij. En dames en heren, ik zit maar even. Zij maken echt een vlog. Die publiceren wij meestal in de rin van Menjetise op of de Facebookpagina's of YouTube of wat dan ook. Met mooie beelden en mooie live muziek erbij. Tamme, Regina, ik kom straks lekker bij hem weer om. Vrienden weekend wie je ingerut bak carnaval. En Joert had het lekker. Ik neem dat dan maar even Leeds. Mooie optredens. We zitten wat in de jazzhoek. We zitten in de blueshoek. We zitten een beetje in de pophoek, dames en heren. Straks Johnny Cash, Deaf Americans. In 12 uur kijk je al vers is. Mijn de Talma komt nog Del Esther de Jong. Had ik de platendeal tekenen bij Excelsior. Dat was een pretentieus label. Maar ik ben blij dat ik eigenlijk de eerste muzikale act onkondig maak. Want het is een bijzondere gearworking. Marcel, kapitein, leuk dat je er weer bent. Dat vind ik zelf eigenlijk ook. Nou, dan vinden we het allemaal. Dan zijn we allemaal blij. Dat zei hij niet. Dat zei hij wel. Ja. Met Boelo. Nou ja, stel ze dan ook even voor. Ja, nou, maar nou heb je me tuk. Want de namen zijn mij... Ik heb ze voor je opgeschreven. Boeloklats, Jan Ruurt Oosterhaven. Oosterhaven, zeggen we dan. Ik doe wel playback. Ja. Ansel Klooster. Ja, nou, fantastisch. Ik ben gelukkig. Willem. Jij gaat vanavond optreden in Kwaaiem. Cornium. Ja, ik was je met het eerste wortel kwijt. Je laat je rijden? Hoop ik. Ja, glaasje op, hè. En kan je het vinden? Ja, Het is een heel klein dorpje. Ja, weet ik. Als je 180 rijdt, is het ook heel mooi. Ja. Ja. Maar dat ga je vanavond niet doen, want je gaat daar stoppen en je gaat spelen met Kladwerk 3. Zo is het. Hoe is dat gegaan? Nou, ongeveer, dat is wel leuk. 2 jaar terug zat ik hier en toen hoorde ik Kladwerk spelen. En ik heb inmiddels wel een heel arsenaal aan liedjes liggen die dan opgenomen zijn met orkest en jazz dingen. Maar dat heb ik helemaal niet. Maar het is wel als zodanig opgenomen. Dus feitelijk kan ik daar niet mee optreden. Dus toen ik ze hoorde spelen, toen 2 jaar terug, dacht ik, als ik nou eens gewoon vraag of zij misschien geïnteresseerd zijn om dat met mij te doen. En in eerste instantie is dat ja geworden en alleen met Boelo. En nou, zo heel langzaam sluipen er 2 muzikanten alweer bij. Dus voor je het weet staat er een big band, zitten wij, je kent het wel, Rainbow, al dat soort kleine theaters. En hier, gewoon hier ook komen. Leuk dat je er bent. Straks praten we verder. Boelo Klad, leuk om jou ook weer te treffen met je Kladwerk 3. Leuke samenwerking zo. Ja, dat is En fantastische zanger, hè?
Nou, ongelooflijk. Ja. Maar goed, de jongens die kunnen er ook wat van hoor. Ja, dus dit is ons tweede optreden, of tweede try-out, of hoe je het moet zeggen. We hebben een maand geleden in Assen, was onze première zeg maar, en nu bij Bob. Dus hebben we zin in. En gelukkig vanmiddag hier in de Noorderwind Studio. We praten straks verder. Eerste nummer, welke wordt dat? Tiptoe. Tiptoe. Live in Noorderwind, dames en heren. Marcel Kaptein en Kladwerk 3. I've been living out of season in a city that is lost in time. Then you came and you knew how to please me. The world was on my side. Oh, I like the day when you smile. Good morning. You kiss away the rain from my scars. In a world that's lacking subtlety, I like the way you tiptoe through my heart, the way you tiptoe through my heart. You know that once I was a compulsive dreamer. I believed in what I feel. Now there's a whole lot of faking going on out there, but everything you do is so real. I like the day when you smile. Good morning. Kiss away the rain from my scars. In a world that's lacking subtlety, I like the way you tiptoe through my heart. I like the way you tiptoe through my heart.
Dream, baby, don't wake up at the sound in your whisper, and words become one. Like today when you smile, good morning, and you just kiss away the rain from my scars. In a world that's lacking subtlety, I like the way you tiptoe through my heart now. I like the way you tiptoe through my heart. Tiptoe through my heart. Piekenveld. Jeetje, wat een begin! Van een mooie, hopelijk prachtige uitsturing weg van Noorderwiel Live met Marcel Kaptein. Dus Joert mij zien kladwerk hier. Wat klinkt dat dan ongelooflijk hecht al? Want zo vaak hebben jullie dus nog niet met elkaar opgetreden. Nee, want het is een behoorlijk eind van Purmerend. Ja, Groningen. Maar ja, op de een of andere manier weten we elkaar steeds beter te vinden. En op een steeds meer persoonlijkere manier. Dus nou is het echt Boelo die speelt en ik kan doen wat ik wil. Vallen de spreekwoordelijke stukjes nu op het plekje dan? Dat gevoel? Mooi gesproken. Nee, maar ik zie wegdrijven op een of andere. Dat is ook precies de bedoeling. Dat je het in elk geval zelf voor je ziet. Dan alleen mag je verwachten dat andere mensen er ook iets bij voelen. Nou, dat deed het zeker. Dankjewel. Straks meer. Marcel Kaptein en Kladwerk 3, Boelo Klad. Ja, jullie zijn met z'n drieën natuurlijk ook nog heel fanatiek en actief, hè? Ja, zeker. We blijven bezig. Ja, toch? Ja. 2019, veel plannen? Uiteraard. Uiteraard. Altijd. Ja. We blijven plannen houden. Lekker spelen. Lekker spelen, nieuwe composities opnemen, van alles. Ja. En hier spelen jullie gaan welk nummer doen? We gaan nu een nummer van mij, heet Skippy. Skippy. Zit er nog een verhaal bij? Nou, het is eigenlijk een hommage aan de componist-pianist Thelonious Monk, een van mijn grote voorbeelden. Dus, Grote naam uit de jazz. ja, zeker. Ja. Play it. Noorderwiel Live.
Je hark in Jazz op Vreeds met Tam Oosterhof. Hey, goeiedag. Goeiedag. Dag Tam. Ja, jongen. We kennen die als een metalman, maar door zij dus correctie mij snijden moors, dan hak dit ik wel eens op. Ja, ik ben Snijderman. Daar ben ik altijd druk bezig met het inpakken van al mijn bestellingen, zeg maar. En ja, zo, metal is natuurlijk wel mijn ding. En rock en hardrock natuurlijk. Maar dit jouwt gewoon voor de rust in holen, als ik begrijp wat ik bedoel. Ja. En dat hak ik mijn klassiek elke keer gehoord. En deze muziek wel. En ik maak zo nou een keer weer deze. Van Robert-Jan Steeps, die komt hier in de buurt. Nou, dat is toch wel even een persoon op dat gebied. Ja, Per Winkelien nog een prachtige documentaire over hem West en zijn muzikaliteit. Kan ik al eens te gast gewoon hier. Net alleen een hele aardige man, maar muzikaal fantastisch. Ja, want je staat alleen op de nets, maar dat doet het natuurlijk net te goed. Ik bedoel, die man die had met de Golden Earring samenwerkte. Met Super Sister natuurlijk, dat was een groot project. Dus ja, dit is hier eigenlijk wat meer naam achter. Maar en als laatste, als de nets dan, want dat is het minst belangrijkste van hem, denk ik. Ik zal de affiche maken, die van een beetje straks daar even op ons spreken. Tam, ik kom straks weer bij die weer om. Want ik wil weer even naar Boelo Klats, in dit geval en Marcel Kaptein. Marcel, vandaag ook natuurlijk met Kladwerk 3 hier naar Friesland toe. Solo druk doen of nog met bands? Want je hebt van alles nog wel bezig. Maar... Ja, ik doe echt van alles. Ja. En dit is op dit ogenblik eventjes heeft mijn prioriteit. En vanavond spelen we in... Quantum. Ja, precies, daar. Quantum Zuid, hè? Maar als je kijkt de komende jaren, nog meer plannen, projecten, bands, tours. Het gaat gebeuren. Wij gaan eind maart gaan wij een cd opnemen. Ah, Boelo en ik. serieus? Echt? Oh, wat leuk. Wij- Echt met z'n tweeën? Met z'n tweetjes. Dus, Spannend. want het is tot op heden zoals we gespeeld hebben. Er zijn er gelukkig genoeg mensen die zeggen... Oh, dat wil ik wel hebben. Dat wil ik wel. Maar dat hebben we natuurlijk niet. Want de samenwerking is nog zeer kort. En we hebben nog geen opnames all together. En dat gaan we eind van deze maand maken. Mooi man, goed nieuws. Maar je gaat nu ook wat live doen met z'n tweeën. Ja, deze komt er ook op. Don't you worry. Live in orde in.
It might be the river running inside of me. Maybe an ocean where it's heading for. I'm not easy to live with. That much is true, babe. But God only knows how much I love you. Lately when we're talking, all the words come out wrong. The way my mind is drifting, I get lost in a song. In a world full of puzzle, I haven't got a clue. God only knows how much I love you. We've been through it all and lost control, knowing that we're heading for the fall. As I walk through tender ground, chasing a dream that just left town, I can only give in to this cold. I'm not easy to live with, but I'm trying to be true. God knows how much I love you. God only knows, and I hope it shows how much I love you. Ah, wauw. Ja, Tamme. Ja, jongen, het is prachtig. Ja. We gaan bij de Grutte Bekkies, maar Lietse Hartjes is het wel eens muzikaal. Ja, maar ja, dat was pikken, hè. Grutte bekken en dan... Dat maar een lesbril intussen beiden. Nou ja. We worden ouder, jongen. Ja, jongen, het gaat het nog eens, hè. Wie door zaten door. Hey, we zijn nou de hele mix, dus we komen straks over alles nog te spreken. Ik pak gewoon maar eens even een cd. Wat is dit? Dit ben de jongens uit Grauw van Mother of Sin. Die had een hele goede geschiedenis in Friesland van, op het hardrockgebied, zeg maar. Ja. En die jongens gaan heel skoft pauze hoor. En die ben helemaal eigenlijk bij nul begonnen. Okay. En toen ben ze bij mijn label komen onder andere. En mijn kameraad Headbangers Records uit Tilburg. Ja. En we zullen maar die jongens aan de gang. Van Nederland gaan krijgen die jongens. Komt er verder nog wat leuks uit in Friesland? Ja, van Friesland komt dan een hele product aan. Als bijvoorbeeld Tara komt uit, dat zijn de jongens van Pander. En die hebben een nieuwe stijl, die is een beetje doom metalachtig. En dat is in de stijl van Black Sabbath, maar dan nog een beetje zwaarder. Ja. Het betere, zwaardere werk. Ja, het zwaardere werk, zeg maar. Grote mannen ding. Wat zegt maar die ding? Tegen mijn neus, jongen. Ook dan ben ik er dichtbij? Ja, dat is een beetje gevaarlijk, hè. Vind je het niet gevaarlijk? Nee. Tamme Oosterhoff, dames en heren. Je hoort mijn sidekick en de man die achter de bar zit. En pak nog even een droege was. Een droege was? Ja, maar ze toch zo. Ja, maar toen dat droege was, Regina? Nou, ik had dit nog tussen de tosken. Mijn gedicht past hier wel mooi bij dit nummer. Ja, we gaan even naar de klok. Nee, dat kan niet meer. De klok is weer dus tjenstander. Ja, en dat wordt aan. Ja, dat wordt aan. Ja. Cliffhanger. Nee, sorry, ik ben helemaal stil van, want ik zag hem zitten. Ik dacht, wat komt toen mee bekend voor? Ja. Maar toen dacht ik, ja, doe. You were always on my mind. You were the one I'm living for. Ja. Dus nee, prachtig, leuk om nou te zien. Mooi. Straks meer. Onder de indruk. Geraakt. Goed zo. Maar eerst, het nice. Provinciaal Belang Friesland is een platform van lokale, onafhankelijke partijen. Wij willen dat de politiek van onderop komt, via regiopolitiek gericht op de kwaliteit van leven. Wij vinden dat de overheid lokale verbanden de ruimte moet geven. Meer mogelijkheden om nieuwe ideeën uit te proberen en minder bureaucratie. Een stem op ons is een stem op uzelf. Ga stemmen. Kies provinciaal, ook lokaal. Snijn in Bureau de Vries. Nederland is een van het alleringewikkeldste landen der wereld. Het gaat veel te goed met ons en daarom gaat het zo slecht. De pijnlijke weerhiet van het simplisme. Dik doen, niets doen, wegdoen en moeilijk doen.
vieren de hoogste tijd. Complex hoeft net ingewikkeld te wezen, stelt auteur Govert Geldof. Snijn al voeren in Bureau de Vries. Daar moet de mattenklopper overheen. Haal de beleving van een concert naar je auto. Lease nu de Renault Megane Estate en krijg tijdelijk een upgrade cadeau naar een uitvoering met Bose Premium Audiosysteem. Voor de ultieme geluidsbeleving. Je rijdt hem al vanaf €196 netto bijtelling per maand. Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. Omroep Friesland. Oorstemt op dij. Azes terug met Noorderwind Live op deze vredemikkie. Maar eerst het tijdje de provincie met Tite Science. De Nederlandse Voedsel- en Warenautoriteit, de NVWA, had 59 kei voetheljelitten bij een boerinne in de gemeente Ljouwert. De bisten hier geen droeg en geen lisplak en ze wie een slim vertut is. De 64-jarige boerinne hier mooi en hoor 99 kei op haar bedrijf. De NVWA had jeder ekkeltje in haar optreden omdat ze haar bisten het goed verzwargen. En juist er dus weer, zei Benno Brugging van de NVWA. Nou, wij waren gisteren op inspectie, op herinspectie, om te kijken of problemen die wij eerder geconstateerd hadden, of die waren opgelost. Dat was niet zo, dus toen hebben wij gezegd, dan moeten er een aantal dieren weg. Op Jereveen is er een boel jongens die hoe de komst van een hotel voor arbeidsmigranten aan de westkant van het Veen. Het bedrijf Rottevel uit Alkmaar is de initiatiefnemer van het hotel voor maximaal 120 arbeidsmigranten. Mensen in de buurt verwachten een soort oerlijst, maar dat valt nevens initiatiefnemer Bert Rottevel wel wat aan. Als je een mooie kamer hebt waar alles op en aan zit, die de keurig ingericht is, waar een goed bed zit, waar een tafel zit, waar lekker een etenkist, waar een bank zit, waar de rest lekker onderuit zakken zitten kist, dan is er niks van de hand. We moeten net vergeten, die meesten die komen hier het werk doen, waarvan helaas nog heel wat Nederlanders zeggen dat ze daar geen zin in hebben. De werkmaatschappij van de gemeente aan Achterkarspelen, die Tjerkstra, die had verleden jaar maar haast €2 miljoen verlies draait. De strap kwam begin deze week van het licht bij het werk aan de I-rekken. Het is nog net krijg duidelijk hoe die te kwaad ontstien binnen. Nevens wethouder Bruning van Achterkarspelen lijkt het erop dat het toch incidentele posten komt. Het had een onrustige week geweest voor sportclub Cambuur. De sportieve prestaties vallen bot aan. Cambuur is oorzaken uit 15e plak in de eerste divisie. En kwaad er al zo'n tussenwedstrijden op regen net woon. Een sportieve crisis dus bij Cambuur, vind ik deze supporter. Ik ben allemaal van die zoutlozen in de staf en in de directie. Er zit geen schwung in. De laatste was Ieper Smit, dat was een man hoppatee. Tuurlijk, die wachtte die spelers op in de spelerstunnel. Als ze slecht waren. Ja, weet je, kom op hé. Nou en, dat moet toch kennen of niet? Beetje actie. Het waar dan. De lucht is groen, het is meer droog, dus zit een matige en wat westenwind en het is een graad of 8. Vannacht dan hebben we kans op froostende groen. Morgen eerst wat rein, middags kunnen de zinnen erbij komen en het wordt een graad of 10. Marktplaats heeft auto's van ruim 8000 autobedrijven. Ideaal als je zeker wilt weten dat er een expert naar je auto heeft gekeken. Zoals Ab, die zijn dochter verraste met een roze Fiat 500 voor haar 18e verjaardag. Gekocht bij een autobedrijf op Marktplaats. En nu gaan ze met een gerust hart de weg op. Dus hoe je ook wilt rijden, ga ervoor. Het begint op Marktplaats. Hey Zonnestraal, jouw voorjaar start bij Xenos. Want daar shop je nu alles voor een vrolijk tintje in huis. Zoals kussens in alle kleuren, nu 1 + 1 gratis. Shop in de winkel of online. Ontdek het, Xenos. Verkoop je auto op Marktplaats. Want daar zijn iedere maand ruim 2,7 miljoen potentiële autokopers. Ga ervoor. Het begint op Marktplaats. Haal de beleving van een concert naar je auto. Lease nu de Renault Megane Estate en krijg tijdelijk een upgrade cadeau naar een uitvoering met Bose Premium Audiosysteem. Voor de ultieme geluidsbeleving. Je rijdt hem al vanaf €196 netto bijtelling per maand. Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. Omroep Friesland. Noorderwind Live, bij Willem de Vries. En wij gaan lekker terug met Noorderwind Live. Ik ben op dit stuit toch even aan het soundchecken. Bij een dame uit Jemen helemaal. Daar hebben ze uit alle hoeken en gaat een te gast hier in Noorderwind Live. Ik zag hem bij Regina. Toen gip het film in. Nou, hij gaat hartstikke goed, hè? Ja. Ja. Ben je er weer live? Ik ben alweer live. Lekker, wat gaat het hard, jong? We gaan lekker terug bij Noorderwind Live. Boelo Klats is in Kladwerk 3 jong dus in kwam bij Bob de Boer te gast. Marcel Kaptein zullen ons komen en dus met z'n tweeën de studio in. Ja. Spannend avontuur. Nou, zeker. Maar ontzettend veel zin in.
Ja. Doe je dit veel, studiowerk? Nou, 1 keer in de 2 jaar maak ik cd vaak. Dus het wordt ook niet te vaak? Niet te vaak, nee. Maar het is weer 2 jaar geleden, dus het wordt weer tijd, dacht ik. Mooi, man. Samen met Marcel, dus ontzettend veel zin in. Ik kan me voorstellen. Jullie gaan met z'n allen weer wat doen. Welk nummer gaan jullie doen, Marcel? Find us a river. Rowing. Oh, sorry. Live in Noorderwind! Change the climate is what we need, 'cause our love is running dry. Rainy season and southern wind to give our storm an eye. Find us a river, find us a river, get down on our knees to wet our tongue. Find us a river, ancient forgiver. Find us a river and offer our song. Guilty pleasure and earthly wings. You know we shout that morning, lonely, lonely, long. And all of our common little things, when I find that they're all gone, find us a river. Get down on our knees to wet our heart. Find us a river, ancient forgiver. Find us a river. Come on, baby, make a new start. Ooh-ha. Searching everywhere now. Heavenly rain, filling up the well, drumming on my skin. I kiss the dove. Heavenly rain, oh, wash away those words. They won't hurt us again. Find us a river. Get down on our knees and wet our tongue. Fast as a river, ancient forgiver. Now go with the current and swim away.
Jong in Kwaaiem wordt dit een prachtig mooie muzikale Janne. Dat gebeurt bij goeie vriend van deze show, Bob de Boer. Die had in Kwaaiem een prachtig mooi lieds, huiskamer, concertzaaltje, zit ik er maar even bij. Maar dat kan toch allemaal eens een 30-40 in. Dit is Piekenvel, hè? Ja, smullen, hè? Ja. Ja. Ik voel me ook... dit wordt weer een van de hoogtepunten. Ik heb prachtige concerten het afgelopen... Nou ja, Robert-Jan Steps, nog een stuk meer komen. Die komt ook, hè, binnenkort. Maar dit wordt vanavond ook weer een hoogtepunt, Willem. Ja, ik ben blij dat Boelo mij belde van... zouden we dit bij jou mogen doen? Maar dan doen we echt een dubbel concert. Kladwerk 3 erbij. Marcel. Ja. Nou, super. Ja, wordt een mooie avond. Ja. Bijna uitverkocht, nog een paar plekken over. Ja. Hoe maakt de mensen even die berichten? Even 06 547 63154. Of even mail? Dat is een hele lange, hè? bobdeboer@pinupsanddowns.com. Ja. Ik doe het even zo, dat is wat makkelijker. En bij nood altijd mijn mail. Dan komt er iets simpels. Want daar hoor ik van willem@omroepfriesland.nl. Kijk, ben ik. Kijk, dat is veel handig. Moet ik ook doen. En dan mail ik het wel even terug naar Bob de Boer. Dus als het al je kwijt best, willem@omroepfriesland.nl. Wij willen jongen even... Bob is maar erbij, dan mail ik hem even terug. En dan hoop ik dat Bob op die mail mij shot en nooit shot blijven. Het was een prachtig boekwerk. Jazzism is een geweldige magazine trouwens in de Hoorn. Zeer gerenommeerd blad. Over niet alleen jazz hoor, maar het gaat ook wel veel breder. Ja. Maar er staat een prachtig stuk in over deze symbiose tussen pop, jazz, noem het maar op, blues. Ik moet even kijken welke bladzijde het ook weer is. Ja, maar dat je echt qua werelden... Welke bladzijde het is, uit Jo? Ik heb het vanmorgen uitgezocht. Ja. Ik zoek het even op. Ja, zie ik het maar even. 20. Nou, dan 20. Oké. 20. Kijk, de symbiose tussen jazz en pop. Intuïtie en energie in de muziek, dat verbindt ons. Ja, dat hebben we nu al gehoord hier. Nou ja, je komt echt pop en jazz bij elkaar. Dat is echt onvoorstelbaar. Hè? Ja, ik vind het zelf ook heel mooi. Ja. Ik programmeer natuurlijk wel breed, maar dit is ook wel weer echt in mijn eigen straatje hoor. Dat ik denk, Piekenvel. Ja, Piekenvel. Nou, die jong Del ging erachter op zijn mooie kruk zitten bij in dat zaaltje van de kinderen. Ben de les nog west bij Friesikana. De try-out, wie ik al hartstikke mooi aan trouwens. Net druk met hoe de pauze dat komt letter wordt. Je Bob de Boer is dan wel heel druk met de visite. Maar snel doen. Gewoon zitten. Oké, hier staat bij deze. Ja. Mooi man. Mooi stuk in het jazzisme. Ik kreeg hem al even via een PDF-bestand van Boeleklad. Zo heb ik hem trommaild. Dat is leuk dat zo'n blad het even oppakt, dat zo'n verhaal. Ja, het wordt ontzettend goed gelezen. En het is het jazzblad van Nederland. Dus heel blij mee. Ja. Met z'n drieën, deze zomer, festivals of juist niet? Ga je de clubs in of niet? Ja, nou ja, goed, ook dubbelconcert, daar mikken we ook op. Ja, want, je wordt echt met Marcel ook inderdaad dat jazzverhaal wel verkopen, letterlijk? Ja, zeker, want dat klikt goed en bij elkaar niet. Dus optelsom, zeg maar. Ja. We gaan met z'n drieën ook nog wat doen. Wat gaan jullie doen? We gaan een compositie van mij spelen, Crazy People. Dat is eigenlijk een tweeluik. En heb ik nog nooit verteld waar het nummer over gaat. Het gaat eigenlijk over 3 gekke muzikanten. Die in het begin... niet over jullie. Nee. Andere, het zijn anderen. Het zijn 3 andere gekke muzikanten. Ja. Die op het verkeerde voorzitten, zeg maar. Oké. Maar dan toch wel elkaar vinden. Daar gaat het over. Ik ben heel benieuwd. Kladwerk 3, dames en heren. Noorderby live.
Fantastisch. Collega Martijn krijgt, ja, geweldig mooie jazz drum solo in Noorderwijl en dat op vredemiddag met Tamme Worsterhof. Metalman achter de bar, wat wil je nog meer? Jan-Ruud Oosterhaven, geweldig. Wat dit een hele patte, maar een mooie bas, jong. Ja, het is een heel apart model. Dat ik zelf ontworpen en zelf bouwd. Serieus? Ja, het is een zelfbouwde bas. Het is eigenlijk ingrid tapstar in een stuk hout, van de bregen tot aan de kap. Wat soort hout broekst je nou eigenlijk voor? Hier heb ik essenhout verbroekt. Ja, een soort hut-essenhout. Want normaal is het heel vaak een combinatie tussen een esdoorn en een zachter hout in de body. Maar nu heb ik een soort middenwaaikeersen. En dit is gewoon multiplex. Het zit er eigenlijk omheen als een soort hulsel. Je houdt alleen nog de positie aan en de klanken komt uit de stam zelf eigenlijk. Ja, de hals ligt haast wat los van de klankkost. Maar... Ja, en daar zit ik een spleet tussen hier aan de onderkant. En scheelt dat nou echt in lood? Ik bedoel, doe spelen ze kijk nog op een contrabas. Nou ja, dat wiest zichzelf natuurlijk. Dat is in ieder geval organisch gloed. Ja, dit is een elektrische bas. Ja. Maar toch soort hout en hoe ze een bouwt, hoest kist merken en jaren? Ja, want er zit wat meer akoestiek eigenlijk in. Het is een soort... Ik wil eigenlijk een soort akoestisch instrument nabouwen, maar akoestische bassen als, die elektrisch op een versterker gaan, die gaan heel snel soezen en heel snel roensjongen. En dat wil ik eigenlijk voorkomen. Dus daarom heeft deze bas eigenlijk, die heeft wel het akoestische. Maar vol... Ach, geweldig, man. Volle bas, ja. Lekker spelen. Broeksmjong bij Bob? Absoluut, zeker weten. Mooi, man. Ja. Top. Leuk dus te weer. Wie gaan hier noemen aan mij? Boelo, heb je wel eens ooit overwogen om een eigen piano te bouwen? Wel overwogen. Serieus? Niet aan begonnen. Nee, hè? nee. Als je zo'n Steinway Sans wil namaken. Ja, nee, daar begin ik niet aan. Dan worden de zaterdagmiddag wel lang in het hokje. Daarom. Ik ga liever spelen. Jullie gaan nog één nummer doen, Marcel. Met hem dus de studio in. Ga je nog iets met bands, andere bands doen? Zelf nog, solo? Nou ja, ik speel altijd met mijn companions, de Rain Dogs. Ja. 2 mensen, akoestische gitaar, 2 maal ukulele. Dat gaat ook gewoon lekker door. Oh man, we zijn niet te houden. Nou, gelukkig vanmiddag ook niet. Bijvoorbeeld, klonk fantastisch. En het laatste nummer helaas alweer, maar gaat ongetwijfeld ook heel mooi klinken. Want hoe heet het? Ja, het heet heel toepasselijk Going. Live in orde. Sound of the promise is calling from beyond. Don't know where I'm going, I'm going. A mandolin rain is falling, the tip of my tongue. Don't know where I'm going, but I'm going. People always say that there are better days ahead. For a long time, but I haven't seen him yet. I don't know where I'm going, but I'm going. I don't know where I'm going, but I'm going. Torn at the edges, falling apart at the sea. Don't know where I'm going, but I'm going. The thorn burns of love have come to mess up all my dreams. I don't know where I'm going, but I'm going. People living up to the gospel that they're in. Me, I'm heading for oblivion on my carpet of tears.
Don't know where I'm going, but I'm going. Ooh, I really don't know, but I'm going. The sound of the promise is calling from beyond. Don't know where I'm going, but I'm going. Mandolin rain is falling, tip of my tongue. Don't know where I'm going, but I'm going now. Take the midnight train to Georgia, leaving on a jet Carolina. A riverboat down the Mississippi as long as I'm on my way. I don't know where I'm going, but I'm going. I don't know, but I'm going. Ooh. Don't know where I'm going, but I'm going. Really don't know, but I'm going. Wauw, fantastisch. Marcel-kapitein Boelo, Klad, Jan-Ruud Oosterhaven en Ansel Klooster Jong dus met z'n allen in Kwaaiem. Dank. Succes. Tot de volgende keer. Dank jullie wel. Bob de Boer nog even heel snel. Robert-Jan Stips, wanneer haast hij? Haast mij een dubbelconcert? Dat is zaterdag 16 maart, Willem. Ja. En zondag 17 maart geeft hij een extra concert. Er is heel veel belangstelling voor zijn solo optreden. Ja. Hij gaat ook weer wat andere dingen doen, behalve de bekende nummers van zijn verleden. Hè, want het is eigenlijk een heel overzicht van zijn pophistorie. Maar hij is ook met nieuwe projecten bezig. Jij noemde al even die prachtige documentaire van het Uur van de Wolf. De tovenaar van de nederpop wordt hij genoemd. En dat is, dat heeft ook heel veel effect op zijn werk op dit moment, vertelde hij laatst aan me. Die documentaire, dat is onvoorstelbaar hoe die ontvangen is bij de kijkers. En het grappige is, niemand op straat herkent Robert-Jan Stips. Terwijl het een van de grootste popmuzikanten van Nederland is. Al meer dan 40 jaar lang. En toen ze ook vroegen van hoe komt het nou? Toen zei hij, weet ik niet, maar hou het maar mooi zo. Dus, en je hebt hem mooi in Kwaaiem, dus 12 zaterdag 16 maart en next 9 Santje Moord met een extra concert. Even het e-mailadres, je had hem even voor die bobdeboer@pinupsanddowns.com of 06 44 66 31 44. Ik beloof je hem dat ik in de rest van de week het telefoonnummer nog eens herhaling gaan en dan eens mij even mailen. Deze is uitverkocht, Willem. Zaterdag. Zondag zijn nog redelijk aantal plekken. Ja. Dus. Ik meld straks nog één keer het mobiele nummer. Ek van Jong trouwens nog. Was nog nee, Marcel Kaptein. En het concert met Kladwerk 3. Dan kind het dus al je nog in Kwaaiem. Begin uit nice. Daarna ben wij er weer met een heel soort live muziek. Graag met Alex. Als het klaar is bij het werk. Als de ben van de opvanghelft. Als het tijd is om eten te zieren. Dan is er Wijstra op wij. Maar Harm Wijstra. En ik praat hierbij hoe de nijs van de dij.
Bert het Verst zit in het verkeer en ik draai vanzelf de beste muziek. De beste ik maar best en was doe ik maar dost. Assen van Fjouwer-Montzon. Wijstra op wij. Vanavond 8:30 in de Tialf Arena in Heerenveen. De halve finale Final Four voor het landskampioenschap. De Unisflyers versus Ahold Devils Nijmegen. Toegangskaarten bestel je via unisflyers.nl. Trekpleister heeft stapelsale. Sla je slag en mis het niet. Nu bij 1 artikel met een roze sticker 40% korting. 2 artikelen 50% en 3 artikelen zelfs 60% korting. Trekpleister. Altijd meer drogist voor jou. Het is gemakkelijk, gevarieerd, gezond en ook nog eens lekker. De maaltijden van Appetito. En daar hoeft u niet voor in de keuken te staan. Dat hebben wij al voor u gedaan. Probeer het eens. Appetito. Kijk op appetito.nl. Optrekken en afremmen met 1 pedaal. Rijden met ProPilot. Automatisch inparkeren. Bij Nissan kan het vandaag al. Ervaar zelf de Nissan Intelligent Mobility technologieën in de 100% elektrische Nissan Leaf. En dat voor slechts €47 bijtelling per maand. Koop hem nu. Rij er deze maand nog mee en profiteer bovendien van een klantvoordeel oplopend tot €2600. Kijk voor meer info en voorwaarden op nissan.nl/leaf. Nissan. Innovation that excites. Ook bij een dieet of specifieke voedingsgewoonte, kies voor de maaltijdservice van Appetito. Groot nieuws! Jumbo is niet alleen verkozen door tv-programma Kassa tot goedkoopste supermarkt. Maar ook de Consumentenbond geeft nu aan dat Jumbo goedkoper is dan de Aldi en de Lidl. Zo hebben we de laagste prijsgarantie en de beste seizoensaanbiedingen. Zoals zalmfilet met huid, schaal van 2 stuks voor €5. Jumbo, elke dag euro's goedkoper. 24 uur Dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oostemt op Dij. Dit is Jeroen Tjepkema met het NOS Journaal. Oud-SP-leider Emiel Roemer blijft langer aan als waarnemend burgemeester van de gemeente Heerlen. Oorspronkelijk zou Roemer tot 1 april aanblijven. Roemer nam waar voor Ralf Kreewinkel, die sinds 2016 burgemeester is van Heerlen. Maar vanwege de ziekte van zijn zoontje zit hij al een jaar met ziekteverlof thuis. Kreewinkel nam gisteren plotseling ontslag omdat hij tijdens zijn ziekteverlof had gesolliciteerd voor het burgemeesterschap in Kerkrade. Daar ontstond ophef over in de gemeenteraad van Heerlen en dus besloot Kreewinkel op te stappen. Het Chinese telecomconcern Huawei heeft in een advertentie in de Wall Street Journal duidelijk gemaakt dat het niets te verbergen heeft. Amerikaanse media worden uitgenodigd om op bezoek te komen en misverstanden op te lossen. De Amerikaanse regering zegt dat de technologie van Huawei spionage door China mogelijk maakt. Daarom mogen Amerikaanse bedrijven geen gebruik maken van de technologie. Vorige maand riep de VS Europese landen nog op om geen zaken meer te doen met het Chinese bedrijf. De Nederlandse handboogschutters hebben op de EK Indoor in Turkije een bronzen medaille gehaald. Mike Slusser, Peter Elzinga en Sil Pater wonnen van het gastland de teamwedstrijd van het niet-Olympisch onderdeel compound. Slusser staat zondag ook nog in de individuele finale. De Duitse politie heeft in een huis in Fulda bijna 50 slangen gevonden. De koningspythons zaten in opgestapelde doorzichtige bakken en volgens de dierenarts waren ze er zeer slecht aan toe. Ze waren onderkoeld en ondervoed. 4 slangen leefden niet meer. Agenten ontdekten de slangen bij een doorzoeking van het huis van een man van 32. De dieren zijn inmiddels ondergebracht bij een opvangcentrum. Het weer, het is overwegend bewolkt, maar wel droog. De temperatuur ligt rond de 8 graden. Vanavond en vannacht verandert er weinig. Morgen trekt er wat regen over het land. Zondag veel regen en wind en zo'n 10 graden. Dit was het NOS Journaal. Als ze 2 uur van worden we live. Onder andere met Deaf Americans, jawel, Johnny Cash. Maar we hebben gasten uit Jemen helemaal. En gewoon uit Friesland bij. Graag en dadelijks. Wil je ook wonen in een prachtig appartement op rinafstand van het centrum van Ljouwert? Maak je jouw wendremen weer in het Roemerhuis. Je hebben nog om het onstende man die fjouwer maat om jou in te schreeuwen voor het appartement van jouw kan. Surf voor meer informatie op roemerhuis.nl. Heeft u een stoma of krijgt u binnenkort een stoma? Dan heeft u wellicht vragen. Coloplast heeft een informatieboekje samengesteld over leven met een stoma. Vraag het gratis aan op stomaboekje.nl. Haal
Haal de beleving van een concert naar je auto. Lease nu de Renault Megane Estate en krijg tijdelijk een upgrade cadeau naar een uitvoering met Bose Premium Audiosysteem. Voor de ultieme geluidsbeleving. Je rijdt hem al vanaf €196 netto bijtelling per maand. Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. Coloplast heeft antwoorden op uw vragen over leven met een stoma. Stomaboekje.nl. De Woonboulevard Groningen vindt u aan de Peizerweg en het Hoendiep. Alles op woongebied in meer dan 60 winkels. In elke stijl en iedere prijsklasse. Aanstaande zondag is het van 12 tot 5 koopzondag. Kijk op woonboulevardgroningen.nl. Het is weer vreemde maar het weekend vaart door. Bij Noorderwind beginnen, ja dan haast het varelkoor. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwind live, Noorderwind live, Noorderwind live, bij Willem de Vries. En welkom bij het tweede partel van Noorderwind Live, het muzikale dwarsplein van Friesland. Dat je hem op de achtergrond al jaren dat we lekker op soundchecken binnen. Johnny Cash doen, oh lekker. Damn Americans, jawel, ze komen naar Friesland taal. Maar eerst blikken we even uit. Waarom? Op verleden week hebben we hier een fantastische Friese band te gast, Seawolf. Zij spelen hier live en voor de mensen die de beeld behaan, daar heb ik nog een vlog in de plak van Regina. Seawolf en de vlog.
Wat goed is, ja, stiep je microfoon samen riepen. Seawolf, we gaan het eerst het hele nummer draait, kan ik hem vertellen. Want die door het twakken zo lang zit, roemde niet om. Seawolf schreeuwt in de agenda op wat voor manier ik hoort in de holle, want dat is een Friese band. They are coming, om het zo maar zo te drukken. Ze waren op de orde Beeldijk. Misschien al en Swinje Vlienwieken te gast. Met mooie beelden van Regine bij, als er beeld bij haast. Naast me staat een dame die is ooit emigreerd uit Friesland. Melissa, zei je toch een beetje? Klopt. Waar ben je terug? Amsterdam. Amsterdam, dat wens al een tijdje, hè? Klopt, al een jaar. Ja. Wat doe je precies? Studeren? Studeren en vestjes schrouwen. Ja, dus is druk, heel druk met de muziek daar. En de vorige keer dat mensen denken, hey, gaan we die namen net eens jet, gaan we net eens een keer jeder jongen. De eerste keer dat je wist, wie mij een dame uit Amerika was. Ja, uit Texas, en nou. Ja. Hoe is het met haar? Ja, goed. We binnen druk met eigen vestjes. Dus ja. Schroeft u al in of produceert u ook? Nee, ik scroll alleen nog. Ja. Die dame is weer om naar Amerika. En toen mailde ze me vlien week en zei, goh, ik heb het leuks, ik ga naar een project. Ja. En dan komen we samen in Jemen uit. Ja, maar zee. Ja. Vertel, hoe komt het daarbij? Ja, via social media. Zeg je dat toch? Ik kwam haar zien en ik dacht, wat een mooie stem. Dus toen haar contact zocht. En wat doe je vervolgens? Ga je dan achter een computer zitten of ga je dan naar producers staan? Hoe werkt het dan? Hoe is die werkwijze? Zeg maar? Nou, met dit vestje kwam de producer eigenlijk naar mij toe. Die hier de beat, Kurijn, Quinten. Ja. En hij vreeg als ik daar moest scrollen. En ik had met die en C vregen, omdat zij natuurlijk jongt en ik net. Ja. Dus ja. En van die horen komt te horen. Ja, precies. Ja. Dus, wanneer komt die officieel uit, de single? Vreed, volgende week Vreed. We zijn weer een keer voor dit keer. Ja, je had de première. Ja, hoe leuk is dat? Hoe maakt dat officieel aankondigen? Ja, hoe maakt dat officieel aankondigen? Ja, Quinten en Kroons, Innocence, featuring C. Zullen we maar even de zee even heen, want die dame komt dus uit Jemen hoor. Nice to have you on the show. Welcome. Thank you very much. I'm very happy to be here. Thank you. Are you actually living in Yemen, or did you went to Holland, or? It's a very complicated story. Okay. But I'm originally, my roots are from Yemen. Yeah. I was born and raised in Saudi Arabia to a British father. Okay. And I used to live in Austria, and now I'm here. Okay, nice. Thank you. And you live in Amsterdam? I live in Amsterdam since September. Okay. Working on your music career? Yes, hopefully. Okay. Yes, I'm doing that now. How long do you are you a professional singer? Is it for a long time? No, a few months, like 6 months. Oh, serious? Or 7, okay. 8. Yeah. Wow. Oh, that's great. That's great. Good. There's a new song and producers working on it. Melissa was writing. How is it to be participant in a project like that? Oh, I'm when Melissa asked me to write on the track with her, I was really happy. And to see that the song will be already released to the world, I'm working with talented producers. It really means a lot to me, and I'm really happy to be part of it. So yeah, it's exciting, definitely. Goed. Ze hebben heel vooral Jemen, Saudi-Arabië, Engelse ouders. Ze komt uiteindelijk uit in Amsterdam. En dus dit is ook Vrede Mickey, heel logisch. In Ljouwert bij Willem Boorpik in de Noorderwind studio. Great to have you. Later on the show you're going to play a song with a guitar. But this is the real production tape, isn't it? You're going to use? Of Innocence. Yes, this is the real one, yes. Yeah. Innocence, live in Noorderwind. Thoughts that I can't resist. Now I wonder what versions of me exist in your mind. Oh, we both hiding out of fear. You know love won't disappear. How much longer can we keep it away? We've been there so many times, truth confused by many lies. Why not go right ahead and lose our innocence? Coming from
my soul, this obsession to control, losing our innocence, innocence. Wow. Zay, what's the exact pronouncing of your name? Zay. Is that your artist's name? Yeah, that's my answer. Well, yeah. Nice song, thank you. Thank you very much for letting me perform. We're gonna chill later, or because you're gonna play later on the song with the guitar. Doen we straks. Dankjewel. You can chill now, have some coffee. Yes, I and will. enjoy. And do you know Johnny Cash? Yes. Do you know the music of Johnny Cash? I walk the line. Ja! Ja, ik zie het een beetje. Hoe mag dit bij elkaar brengen? Maar van haar naar Johnny Cash is een kleine stap, toch? Of niet? Muziek is muziek. Ja, en daar gaat dit programma volledig op. Deaf Americans, jongens, welkom. Leuk dat jullie er zijn. Nu even met z'n drieën, maar vanavond in het Drachten met de hele club, hè? De volle oorlogsterkte, ja. Dan doe je er nog 2 of 3 bij? Hoe bedoel je? Dan zit je op 5 of 6 met z'n allen? 6. Drummer nog bij? 6 in totaal. Ja. Drummer, zangeres, toetsenist. San Quentin. Yes. Ja, je hoeft het bijna niet uit te leggen. Dat is een magisch concert geweest, hè? Ja, het tweede Prism-concert van Cash, wat op plaat uitkwam. Ja, en elke liefhebber van Cash die heeft het er nog steeds over, hè? Ja, het is ongelooflijk. Maar het is echt al 50 jaar geleden, maar nog steeds wel actueel. En die 50 jaar, is dat ook de aanleiding geweest om dat centraal te stellen tijdens jullie tournee? Ja, vorig jaar hadden we de 50-jarige verjaardag van het Folsom-album. En, Folsom Present. Ja, we hebben het succes net als Cash zelf opgevolgd met de volgende, San Quentin. Wanneer gaan jullie nou zelf spelen in de gevangenis? Of heb je dat al gedaan? Dat hebben we eigenlijk al een stuk of 2-3 keer gedaan. Afgelopen jaar hier nog in de Blokhuispoort. Er zitten wel geen qua jongens meer in, maar blijft de gevangenis. Ah, je weet maar nooit. Jongens, ik geef jullie de studio. We maken er een mini-concertje van, de Deaf Americans. Welke beginnen jullie mee? Folsom. Live in Audemars! I hear the train coming, it's rolling around the bend, and I ain't seen the sunshine since I don't know when. Lord, I'm stuck in Folsom Prison, and the time keeps dragging on. Well, that train keeps rolling on down the Sound. When I was just a baby, my mama told me, son, always be a good boy, don't you ever play with guns. Well, I shot a
dan moeten we er zelf eentje maken. I keep a close watch on this heart of mine. I keep my eyes wide open all the time. I'll keep the ends out for the tide that binds. Because you're mine, I walk the line. You've got a way that keeps me on your side. You give me cause for love that I can't hide. For you I know I'd even try to turn the tide. Because you're mine, I walk the line. As sure as night is dark and day is light, I keep you on my mind both day and night. And happiness I've known through that it's right. Because you're mine, I walk the line. You've got a way that keeps me on your side. You give me cause for love that I can't hide. For you I know I'd even try to turn the tide. Because you're mine, I walk the line. I keep a close watch on this heart of mine. I keep my eyes wide open all the time. I'll keep the ends out for the tide that binds. Because you're mine, I walk the line. Dankjewel. Now I taught weeping willow how to cry, and I showed the clouds how to cover up a clear blue sky. And the tears that cried for that woman are gonna flood you, big river, and I'm gonna sit right here until I die. Well, I met her accidentally in St. Paul, Minnesota, and it tore me up every time I heard her draw, sudden draw. Then I heard me dreaming back downstream to Portland and Davenport, and I followed you, big river, when you called. Then she took me to St. Louis later on down the river. Afraid of that she's been here, but she's gone, boy, she's gone. Well, I found her trail in Memphis, but she just walked up the block. She was a few eyebrows and then she went on down the lawn. Hey, when I pulled into Natchez later on the next day, there wasn't very much to make her round her stay very long. Well, when I left it was raining, so nobody saw me cry. Big river, why is she doing me this way? Now won't you bet it down to Baton Rouge, River Queen, roll it on. Take that woman on down to New Orleans, New Orleans. Go on out, had enough, done my blues down in the Gulf. She loves you, big river, more than me. Now I taught the weeping willow how to cry, cry, cry. And I showed the clouds how to cover up a clear blue sky. And the tears that I cry for that woman are gonna flood you, big river. And I'm gonna sit right here until I die. And I'm gonna sit right
been living hell to me. You blistered me since 1963. And I seen him come and go, and I seen him die. And long ago, I stopped asking why. San Quentin, I hate every inch of you. Yeah, you hurt me and you scarred me through and through. And I walk out a wiser, weaker man. Mr. Congressman, you can't understand. San Quentin, what good do you think you do? You think that I'll be different when you're through? You bent my heart and mind and you warped my soul. And your stone wall turned my blood a little cold. San Quentin, may you rot and burn in hell. Yeah. May your walls fall and may I live to tell. May all the world forget you ever stood, and the whole world regret you did no good. San Quentin, I hate every inch of you. Wauw, mannen. Diepe buiging. Vanavond Iduna, Drachten, dames en heren. Dit is net Deaf Americans, dit is gewoon Johnny Cash. Tonight live in Drachten. Dankjewel. Tot de volgende keer, dames en heren. Dankjewel. Dankjewel. Hartstikke mooi. We gaan op naar Dijs. De verkiezingen voor de Provinciale Staten en Waterschappen komen eraan. Maar wat is nou eigenlijk het nut van je stem uitbrengen? Nou kijk, je kunt het zien als een koor. Iedere persoon draagt iets bij. Want elke stem brengt een ander geluid. De Provinciale Staten en Waterschappen werken het best wanneer we allemaal worden gehoord. Dus ook jij, want elke stem telt. Kijk op elkestemtelt.nl. Bij Specsavers Audiciëns krijgt u nu tijdelijk 2 hoortoestellen zonder bijbetaling, ongeacht waar en hoe u verzekerd bent. Plus altijd een gratis en vrijblijvende proefperiode. Dus waarom zou u nog langer wachten? Kijk voor de voorwaarden op specsavers.nl/horen. Oh, Sunny D-Day. Oh, Sunny D-Day. Badkamer, het toilet, regendouche, hoogcloset. Ja, het kan allemaal bij Sunny D-Day. Sani Direct. Direct wat je zoekt. Direct de laagste prijs. Mooie kledinghangers vind je wel op yourhanger.nl. Alleen dit weekend bij Sani Direct 10% extra korting op alles. Haal de beleving van een concert naar je auto. Lease nu de Renault Megane Estate en krijg tijdelijk een upgrade cadeau naar een uitvoering met Bose Premium Audiosysteem. Voor de ultieme geluidsbeleving. Je rijdt hem al vanaf €196 netto bijtelling per maand. Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Ze strog onder oren met Meinder Talma, die hier in de studio is en jong in Neushoorn optreden zal. Maar eerst het Nijs uit de provincie met Tieter Seins. De grote steden onder zeekoeten komt terug dat ze te min fretten ha en net toch een virus. Dat toch blikken uit Duits onderzoek. De tretje vogels die onderzocht binnen hier een zwiere verschijnsels van ondervoering. Ze hier helemaal geen vetreserves meer, wat terug de spieren al ontast te winnen. De magen en terms van de zeekoeten wie een ex-concert. De onderzoekers kunnen net verklaren hoe het kind dat de vogels de samen in ontdaan winnen. De zeekoeten zijn onderzocht op verschillende virussen, maar die voelen al jaar negatief uit. De Nederlandse Voedsel- en Warenautoriteit, de NVWA, had 59 kei voetheljelitten bij boerinnen Anne Kingma in Jorwet. De bisten hier geen droeg en skien lisplakken wie een slim vertut is. De 64-jarige boerinnen hier mooi 99 kei op haar bedrijf. De NVWA had jeder ekkeltje in haar optreden omdat ze haar bisten net goed verzwargen. En juist er dus weer, zei Benno Brugging van de NVWA.
Nou, wij waren gisteren op inspectie, op herinspectie, om te kijken of problemen die wij eerder geconstateerd hadden, of die waren opgelost. Dat was niet zo, dus toen hebben wij gezegd, dan moeten er een aantal dieren weg. De boerinnen had de vertutte kei verkocht aan een veehandelaar. Van de rechter mocht ze net meer dan 40 beesten ha en de NVWA had nog scherp in de gaten dat ze haar daar onhoudt. Op het Jereveen is er een boelje ontstaan door de plan voor een hotel voor arbeidsmigranten aan de westkant van het Jereveen. Het bedrijf Rotteveel uit Alkmaar is de initiatiefnemer van het hotel, maar plak voor maximaal 120 arbeidsmigranten. Hij is vregen terug bedrijven die mensen in dienst hebben om een onderkomen te ontwikkelen. Mensen in de buurt verwachten een soort oerlijst door het hotel. Ja, wij zijn er een beetje staan erop tegen. Want ik hoorde geluiden dat ze vanuit de parallelweg weggaan omdat ze voor overlast zorgen. En dan komen ze hier. Ja, eigenlijk verplaatsen naar mijn idee het probleem gewoon. Maar nevens initiatiefnemer Bert Rotteveel zult wel tafelvallen maar de oerlijst. Als je een mooie kamer hebt waar alles op en aan zit, die keurig ingericht is, waar een goed bed zit, waar een tafel zit, waar lekker een etenkist, waar een bank zit, als de rest lekker onderuit zakken zitten kist, dan is er niks aan de hand. En we moeten net weten, die mensen die komen hier het werk doen, waarvan helaas een heel soort Nederlanders zeggen dat ze daar geen zin in hebben. Gewoon buurtbewoners ben intussen maar een petitie begonnen om de zaak te keren. De gemeente Jereveen zei dat er een informatiebijeenkomst komt om de mensen bij te praten. Die bijeenkomst zit los van de plan van Rotteveel, zei de gemeente. Een man uit Drachten had een werkstraf van 120 uren gekregen omdat er stellen had van bewoners en collega's in het zorgcentrum Stellinghaven in Jesterwoude. De man werkte vliegen augustus en september als verpleger en skimaker daar in het zorgcentrum. In krap 2 maanden tijd had er zo'n €1000 stellen. De man zich gewoon in beurs en wilste bewoners erbij winnen. De dragster hier hield nedig omdat er een reis naar Australië maatje woer. De man had spijt gekregen van zijn dieren, had er zijn en hij had zijn slachtoffers een excuusbrief geschreven. Dan het waar, de loft is groen, het is meersdroeg, er zit een matige noordwestenwind en het is een graad als 8. Vannacht dan is er kans op frost aan de groen. Morgen eerst wat rein, middags kunnen de zinnen erbij komen, het wordt dan 10 graden. Als snijn hebben we kans op rein, maar ook op zinnen, er zit snijn een stevige wind, het is 11 graden. Bedankt Nederland voor de miljoenen kilometers die we samen hebben afgelegd. Dat je zo graag met ons wordt gezien. Met ons op vakantie gaat, dat je je kinderen aan ons toevertrouwt. Bedankt Nederland dat wij in bijna elke straat te zien zijn. En dat we al 120 jaar samen zoveel rijplezier beleven. Opel, born in Germany, made for us all. Ontdek nu de feestelijke 120 jaar deals op opel.nl. Zoals een upgrade naar de luxe Business Executive uitvoering op de Opel Astra, Insignia en Grandland X voor maar €120. De Frieske Opel-dealers Citon, Dynam of Engelsman Winia staan van jou klaar. Natuurlijk is de keuken van topkwaliteit. En natuurlijk met de inbouwapparatuur van de bekende merken. Maar het belangrijkste bij MHK Keukenexpert, RP Keukens en Sanitair in Dokkum, is eerste klas service. MHK Keukenexpert. Heel individueel. Tada! Mijn eigen stukje jungle. Ja, in je woonkamer. Ja, mooi hè? En die tropische temperatuur, kost dat niet enorm veel energie? Nee joh, alle warmte die je binnenhoudt raak je ook niet kwijt hè? Creëer jouw ideale win-woonsituatie met isolatie van Engie. Engie. Energie, technologie en optimisme. MHK Keukenexpert. RP Keukens en Sanitair in Dokkum. Heel individueel. Hi, met Andrew van Travel Essence. Zoekt u een persoonlijk samengestelde reis naar Australië of Nieuw-Zeeland? Wij maken voor u en vooral met u er een droomvakantie van. Kom naar Travel Essence om uw droomvakantie te realiseren. Vandaag samen duiken in het tropisch zwemparadijs. Morgen een dagje naar Disneyland Parijs. En overmorgen de Eiffeltoren bezoeken. Ontdek Village Nature Paris. Een unieke Centerparks-beleving waar iedere dag voelt als een nieuwe vakantie. Ontdek meer op centerparks.nl. Centerparks. Echt even samen. Down Under. Uw wensen, onze lokale kennis. Travelessence.nl. En welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland. Daar ben je wel lekker aan het soundcheck. Oh, dat geeft niks. Ja, we houden. Het is een muziekprogramma, dames en heren. Live hier. En misschien Jos Wonne, de herhaling op Snijdemorgen. Jem nog vast. Mijnder Talma even met Herman Grimme. Daar komen we aansjes bij. Ik ga eerst even naar Tamma. Want Tamma is mijn steun en toeverlaat. Joert.
En ik moet maar steeds over dat bloeske en het droege was gaan, maar... Nee, de droege was staan we over gewoon een bloeskick gewoon. Ja. Zullen we het even doen Maestro aan? Ik vind het prima. Ja, nee, prachtig mooi. Dit is Maestro, is een band uit Greenswijk. Ja. Die zit naai op ons label. En de gitarist ervan, die zit ik in Vortex. En dat is natuurlijk een wereldberoemde band in Greens en Friesland natuurlijk. Ja. Wil ik wijzen. Ja, ja. En deze cd ga ik mooi kleerlezen voor elke klant die in mijn winkel komt. Ik kan ze krijgen. Okay. Kraden ze me nog. Nou, hier hebben we natuurlijk even gewoon. Dit is echt de top of the bill op dit moment in Friesland. Maar Vortex, dat speelt dus nog? Ja, zeker jongen. Die jongens zijn nog helemaal los, jongen. En PLE die zit nog in een orenband nog, in Steel Shock. Daar ben ik mee bezig, die jongens. En ja, dat rent als een trein. Jongen. Heavy metal had er nooit zo populair was als nou, jongen. Dus, helemaal goed. Maar de Talma, Friese Muttens. Ja, geweldig. Hartstikke mooi. Mooi, hè? Hij zong, jij krijgt door jaren fan, maar dat is hier een oude DKV, hè? Ik zal maar dat wist er vast wel, maar goed, ik zal even naar hem taal. Hij zit jong namelijk, ik neem het maar even de grote voetbalshow in Neushoorn. Dat vinden we hartstikke leuk. Ja, dat wist het, hè? Cambuur, Heerenveen. Ja, ik haast nog Vesco Korbach, trainer van Cambuur. Ja, en ex-trainer, inmiddels ik van Harkemars Boys, hè, nog uiteindelijk. Ja, ik ben laatste hier. Ja, ja, leuk dat er een best, maar hoe is het bij jou? Ja, goed, ja, druk. Ja, altijd druk eigenlijk, hè? Altijd druk. Even in het context te zetten. 2012 kwam die eerste voetbalalbum nevens mij uit. Hè? Dat was via Excelsior. Dat trouwens in het laatste horen mensen een nieuwe onwinst uit Friesland. Die ik bij het Excelsior label tekenen had. Dat is Esther de Jong. Dus het is wel leuk dat ik nieuwe talenten ook daar weer op de plak komen. Eenmaal Oranje, wie dat nevens mij, dat album nog net. Ja. En dat is eigenlijk dit nieuwe album een beetje het vervolg op. Mag ik dat zo zeggen? Nou, dat weer wel een specifiek album over eenmalige internationals. Ja. En ik hier nou meer de vrijheid om mijn eigen voorkeur voor voetballers. Ja, correct. Ja. Had daar nog een statief nodig of niet? Op zich, nee, ja, is op zich wel handig om een microfoon ergens in te maken. Maar een statief wil even omzetten, Martijn. Dus wij vallen hier even stil. Ja. Balsturig, prachtig woord trouwens. Ja, ik voel het mooi. Het had een tweeërlei betekenis. Het ging om al die wat eigenzinnige, houdsterige, koppige voetballers. Ja. En hun leven die wat stuurt door de bal. Ja. Dus gestuurd door de bal. In hoeverre slaat het ook op diezelf? Dat is natuurlijk in die creativiteit echt behoorlijk koppig. Ik doe altijd in een eigen ding, had ik het idee, of niet? Ja, dat is inderdaad zeker. Ik ben altijd in staat stelt door Excelsior, mijn platenlabel, die wil ik altijd wel uitbrengen. Dat is wel handig dan. Maar ja, ik ben altijd wel... ik houd mijn eigen gong kent. Ja, correct. Wat hier je ooit voorstellen kind dat hij onder een label conformeren zoest om iets oors te doen? Dat kan me net voorstellen dat hij ooit dat hier ik net wel, hè? Nee, ik denk het net. Nee, dat past net echt bij mijn persoon. Dus nee, ik ben heel blij dat het altijd nou op deze manier cool met Excelsior. Ja. Neushoorn, wat is die jong doen? Wat kunnen mensen verwachten? Ja, twee keer 3 kwartier voetbal, vestkussen, filmpjes, aparte verhalen. Ja. Dus het is een soort one-man show is het in feite. Ik had nog al vaak niet in en misschien vind die vind ik heel mooi. En ik wil vernijend. Het is al mijn beeld er bij hield. Dus ik denk dat het wel... en ik vrouwen en oren voetbalhaters, die vind ik wel aardig. Dus ja. Ik geef de feiten al jonge mensen met hun eigen problemen en fascinaties en verlangens. Dus het had wel natuurlijk als overkoepelend thema voetbal, maar... Het gaat op meesken eigenlijk. Dus hij is alleen maar Korbach onderaan. Robben. Heeft mij sterker verhaal. Ja, die had vast goed, ja. En neem nog eens wat namen. Wij gaan ze meer doen. Abel Lenstra, Abel van der Ban, Robin van Persie, Louis Vergaal, Jan Blijham. Uitsprutsen type zo. Ja, Dick Nannega. Ja. Oh, prachtig. Goed jongen, we praten straks nog even. Wat wordt je eerste nummer? Ik ben Louis Vergaal. En du bent begeleid. Ik zet de nummer even bij je terug, want ik vind het fantastisch dat hij er is. Geweldige muzikant, Herman Grimmer. Leuk dat je er bent. Achter de vleugel, live naar de wing bij de Talma! Perschef Kees Jansma schuift de microfoon naar het grote voetbalicoon. Spanning en sensatie hangt in de zaal. Wie stelt de eerste vraag aan Louis van Gaal? Een vriend van de pers stelt een domme vraag. Ergernis en onbegrip liggen op mijn gezicht. Ik zie de plaatsvervangende schaamte bij mijn zogenaamde arrogante blik. En eigenlijk huil ik bijna elke dag. Altijd
er iets dat mij wel raakt. Als ik God zou zijn, dan zou ik alles winnen. Maar ik ben God niet. Ik ben Louis van Gaal. Ben een generaal op en buiten het veld. Met deze strategie houd ik mijn spelers uit de wind. Johan Derksen en Gij kunnen praten als Bruggemans. Ik ga toch mijn eigen gang. Mijn kinderen spreken me aan met u. Het toont respect voor de medemens. Ik kies voor democratisch leiderschap, maar uiteindelijk beslist Louis van Gaal. Eigenlijk huil ik bijna elke dag. Altijd is er iets dat mij wel raakt. Als ik God zou zijn, dan zou ik alles winnen. Maar ik ben God niet. Ik ben Louis van Gaal. Ben ik nu degene die zo slim is? Of ben jij nou zo dom? Ik heb in 6 jaar bij Ajax meer bereikt dan Barcelona in 100 jaar. En ik ben wie ik ben, zelfverzekerd, arrogant, eerlijk, vernieuwend en dominant. Het is uniek dat iemand die nog leeft een autobiografie schrijft. Eigenlijk huil ik bijna elke dag. Altijd is er iets dat mij wel raakt. Als ik God zou zijn, dan zou ik alles winnen. Maar ik ben God niet. Ik ben Louis van Gaal. Dank u wel. Ik ben Meijnder Talma en daar heb ik al heel lang een heel soort respect voor. Want wat is hij creatief, dames en heren. Net alleen een mooie versjes schreeuwen, maar mooie verhalen. Vaak wordt anti-held. Maar dit ben wel weer de uitsprutsen helden, die zien naar voren helst. Ja, maar Robin van Persie, Arjen Robben en Cruyff, inderdaad. Ja. Dat zijn wel de jongens die de geslaagde namen. Hè? Ja, nou zit ik me wat meer onbekend bij, zoals Stijn Vreven, Jan Blijham. Dus ja, dat is ook wel leuk om te doen. Maar, die kaart die smaakt zit een beetje onder buikgevoel. Dus ik ga er persoonlijk wat mee. Ja, de matte verhaal bij te schroeven werken. Dus bijvoorbeeld Jan Blijham, wie een man die kan met altijd best uit zijn woorden. En dat hier wel vaak zijn weerslag in de wedstrijden. Dan bezochten zinstonders hem kaarten om te naaien. Want ze wisten van als we hem uitschelden, dan begint het te schoppen met te slaan. Dan had ik dan een verschool maken en... En Veske, dan bijvoorbeeld hoe Dick Nanninga, die hier altijd graag spelen wil voor FC Grange, want hij zeg maar Hikke en Tijn naast het stadion van het Oosterparkstadion in Grange, maar je had nooit daarvoor voor spelen gekend. Dat weer voor hem een beetje een trauma, dat had ik daar Veske maken. Ja. Mooi verhaal. Nou, die is fantastisch vertellen. Hoe zit het met je eigen voetbal in namelijk? Wat zit er nou elke snij een zo'n hoor ik met een pannen Chinees op het scoort of net? Ja, ik volg het altijd nog wel aardig intensief inderdaad. Maar ik ben net iemand die naar je stadion stageert zozeer. Maar ik heb 2 dochters die net zo vol interesse hebben in voetbal en ook dan ik misschien wel niet. Maar ja. Ja, kijk, een dochter die ziet op een gegeven moment mij heel raar rond. Dat ik steeds in die televisie praten. Okay. Hier net dat er een voetbalwedstrijd weer. Goed jong, welk nummer game nodig? Papegaaiensoep nummer oef Frits Korbach. Ah, geweldig. Altijd welkom. Korbach, Meijnder Talma hier in Noorderwiel Live. Was weer eens van mijn vrouwen aan het drank. Zat werkloos thuis en werd tot overmaat van ramp.
In de boeien geslagen voor het stelen van ons rosbief. Was ik opeens Korbach, de drankverslaafde winkeldief. Daar liep ik Fritsie, verloederd in Leeuwarden. Jongen, het leven was er niet meer te harden. Een nooit bejubelde trainer en nu zwaar verwaarloosd. Ik was een zwervende alcoholist en bijna dakloos. Nooit ontkwam ik aan de roep van de papegaaiensoep. Nooit ontkwam ik aan de roep van de papegaaiensoep. Een vriend uit Leeuwarden zei, Frits, zo kan het niet meer. Hij gaf me eten en drinken, zette me op het rechte spoor. Zorgde dat ik een leuk flatje kreeg. Maar toen ging ik er met zijn vrouw vandoor. Ja, ik maak harde grappen, ik ga vaak vreemd. Ik heb altijd een sigaar in mijn hoofd. Niet zo vreemd dus dat ik keelkanker heb. Magere hein is nabij, maar ik wil nog niet dood. Nooit ontkwam ik aan de roep van de papegaaiensoep. Nooit ontkwam ik aan de roep van de papegaaiensoep. Nooit ontkwam ik aan de roep van de papegaaiensoep. Nog niet zo lang geleden was ik de trainer die kleine clubs naar het hoogste niveau bracht. Was een echte teambuilder, was niet kapot te krijgen. Ging door tot diep in de nacht. 'S Morgens was ik weer als eerste in het stadion. Met een sigaar in een mondhoek, nog beneveld door de alcohol. Ach, de hele voetbalwereld is met drank doordrenkt. Al ben ik de enige die dat hardop en eerlijk zegt. Nooit ontkwam ik aan de roep van de papegaaiensoep. Nooit ontkwam ik aan de roep van de papegaaiensoep. Nooit ontkwam ik aan de roep van de papegaaiensoep. Nooit ontkwam ik aan de roep van de papegaaiensoep. Ja, applaus dan. Oh, geweldig. Krijg ik gelukkig nog hier een nummer. Dat is het goede nijs. Meidert, 2049. Ja, drok, altijd drok. Ja, Komen er nog boeken, oren, projecten? In november komt er een nieuwe platenvoorstelling over Domela Nieuwenhuis. Zo. Ja. Waarom dat? Het verhaal of meer omdat het socialisme en de politieke onrust momenteel? Nou, ik had altijd een heel nieuwsgierig persoon gevonden. Ik had een studie geschiedenis in Grijns en had ook al een putte met hem wel dwaande en hier is een jongetje in november staan. Dus dat is precies 100 jaar in. Ja. En toen dacht ik van, dat is wel een mooie gelegenheid om dan een keer zijn levensverhaal op muziek te zetten. En dat wil ik dan mijn band en koor uitvieren. Dan komt ze hier maar. Hartstikke mooi. Ja. Even heel kwart nog. Die meneer daar, die piano, die Herman, dat is ook muziekgeschiedenis, hè? Ja, die is een boek schreeuwen, hè? Die is al van eind jaren 70 denk ik al dwaan. Ja. Dus, hoe best hij rondkwam? In de kroeg zien? Ja, er was een tip van Jan Pier. Die zei van, op die nieuwe plaat kunnen we een beetje pellenstiel gebruiken. En toen... Maar toen dacht ik van Herman is in feite nog een betere pianospeler. Toen had ik me maar als pianist inschakelen. Hoe is dat om met mij op pad te gaan? Heel interessant. Ja, zeldzaam. Ja. Goed om jou eens in een show te hebben. Goed jongen, wat wil je mijn laatste noemen? Abel Enstra. Altijd goed. Altijd goed. Live in Orvie, met de Talma.
Als voetballer kende Abel Enstra niet zijn gelijke. Iedere voetbalclub in Europa wilde Abe inlijven. AC en Inter Milan en Fiorentina kwamen met de meest lucratieve aanbiedingen voor Abe. Maar Abe wilde zekerheid. Wie kon hem garanderen dat de Italianen het geld ook echt zouden betalen? Bij de gemeente Heerenveen had hij een vaste baan. Ja, Abe leidde een goed en zorgeloos bestaan. Hij had een grote legende kunnen zijn in Italië. Volle stadion zouden zingen. Abe, Abe. Toulouse, Olympique, Marseille, Racing Club de Paris. Ze wilden allemaal Abe kopen, maar die zei steeds nee. Niem stuurde een blanco cheque. Abe streek eens langs zijn kin, want op een briefje stond: vul zelf die cheque maar in. Toen zei zijn vrouw: Abe jongen, vraag maar 1 miljoen. Maar Abe zei: ben je gek? Stel je voor dat ze doen. Als je jezelf verkoopt, kan een club met je doen wat ze wil. Ik wil geen slaaf zijn, daarin heb ik geen zin. Hij had een legende kunnen zijn in Frankrijk en Italië. Volle stadion zouden zingen. Abe, Abe. Hij had een legende kunnen zijn in Frankrijk en Italië. Volle stadion zouden zingen. Abe, Abe. In 55 gebeurde er een wonder. Abe verliet Heerenveen. Hij ging voortaan voetballen voor Sportclub Enschede. Het was het begin van het betaalde voetbal in Nederland. Abe was al 34 en al te oud voor het buitenland. De tijd van de blanco checks was al lang voorbij. Maar Abel Enstra zei: nee hoor, ik heb geen enkele spijt. Al is het wel zo en dat klinkt misschien wel gek, dat Italië later onze vaste vakantiebestemming werd. Hij had een legende kunnen zijn in Frankrijk en Italië. Volle stadion zouden zingen. Abe, Abe. Hij had een legende kunnen zijn in Frankrijk en Italië. Volle stadion zouden zingen. Abe, Abe.
Dank u wel. Ah, fantastisch. Bente Talma en ik Herman Jong in Neushoorn, dus met een grote voetbalshow. Balstjurge album is uit intussen via het label Excelsior. Het was mij een grote eer en ik hoop die wet te treffen, Bente Jong. Ja, dat is altijd leuk, hè, Willem. Best altijd welkom. Dank u wel, Herman, dankjewel. Hartstikke mooi. Het is krap, maar we gaan nog even naar de dame die hier nog kleert zit. Ze komt uit Jemen bij. En dan kom ik bij Zee. Yes, hello again. What's the song you're gonna do now? The song is called Cry in a Band. This is my debut single. Okay. I've worked on it. The man who wrote it is called Ivar Lisinski. He's a Swedish writer who I worked with. And it was produced by Paolo Lira. He's also a very talented producer. And yeah, so this is my debut single. Live in Noorderwind. Myself around you. No one understands like you do. They say the world can sometimes be cruel, but you separate the lies from the truth. The things you're wearing don't matter at all. Or if you're driving a fancy car, you can cry. Wauw. Zee, live in Noorderwind, Noordnice! Wil je ook wonen in een prachtig appartement op rinafstand van het centrum van Ljouwert? Maak je jouw wendremen weer in het Roemerhuis. Je hebben nog een onstende man die fjouwer maat om jou in te schrijven voor het appartement van jouw kan. Surf voor meer informatie op roemerhuis.nl. Hey, weet jij waar de Lotto Jackpot nu op staat? Geen idee. 6,6 miljoen euro lees ik hier. Nou, tel uit je winst. Ja, maar dan moet je dus... Wacht even, min die 2 euro voor het lot. Dus dan heb je... Hoeveel stond hij ook alweer? De jackpot. Ben je er al uit, ja? Ja, nu ben ik het dus weer kwijt. Speel mee met Lotto, want voor 2 euro kun jij ook miljonair zijn. Laat je lot niet liggen. Lotto, spel van Nederlandse Loterij. Speel bewust, 18+. Optrekken en afremmen met één pedaal. Rijden met ProPilot. Automatisch inparkeren. Bij Nissan kan het vandaag al.
Ervaar zelf de Nissan Intelligent Mobility technologieën in de 100% elektrische Nissan Leaf. En dat voor slechts €47 bijtelling per maand. Koop hem nu. Rij er deze maand nog mee en profiteer bovendien van een klantvoordeel oplopend tot €2600. Kijk voor meer info en voorwaarden op nissan.nl/leaf. Nissan. Innovation that excites. Aankomende zaterdag staat de Lotto-jackpot op €6,6 miljoen. Ga naar de winkel of lotto.nl en speel mee. Want voor €2 kun jij ook miljonair zijn. 24 uur dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oorstemt op dij. Renate Kok met het NOS Journaal. Tegen Willem Holleder is levenslang geëist. Volgens het Openbaar Ministerie is hij opdrachtgever van 5 liquidaties in de periode 2003-2006. Het gaat om de moorden op Cor van Hout, Kees Houtman, Thomas van der Bijl, Willem Enstra en John Mierenmet. Justitie zegt dat Holleder samen met Dino Soerel en Stanley Hilles de top van een criminele organisatie vormde. Soerel is eerder al tot levenslang veroordeeld en Hilles werd in 2011 doodgeschoten. Holleder ontkent alle beschuldigingen. Zijn advocaten zeggen 5 dagen nodig te hebben voor hun pleidooi. En dat begint volgende week donderdag. In juli doet de rechtbank uitspraak in de zaak. De Engelse plaats Salisbury is officieel vrij van Novichok verklaard. Bijna een jaar geleden werden de Russische dubbelspion Skripal en zijn dochter Julia met de stof vergiftigd. Honderden militairen hebben het afgelopen jaar gewerkt aan het schoonmaken van de stad. Skripal en zijn dochter overleefden de aanval met het gif, maar in het nabijgelegen Amesbury stierf een vrouw van 44 toen ze met de resten van Novichok in aanraking was gekomen. De verklaringen die kroongetuige Tony de G. heeft afgelegd in de zaak tegen motorclub Calo Wago worden nog niet vrijgegeven. Het Openbaar Ministerie verdenkt de leiders van de club van betrokkenheid bij zeker 2 liquidaties in 2017. Volgens justitie zal het de lopende onderzoeken schaden als die verklaringen worden vrijgegeven. Ook zou het tot ernstige veiligheidsrisico's leiden voor getuigen en verdachten, van wie een aantal nog niet is aangehouden. De Nederlandse handboogschutters hebben op de EK Indoor in Turkije een bronzen medaille gehaald. Mike Slusser, Peter Elsinga en Sil Pater wonnen van het gastland de teamwedstrijd van het niet-Olympische onderdeel compound. Slusser staat zondag ook nog in de individuele finale. Het weer is overwegend bewolkt, maar wel droog. De temperatuur ligt rond de 8 graden. Vanavond en vannacht verandert er weinig. Morgen trekt er wat regen over het land. Zondag dan veel regen en wind en dan wordt het zo'n 10 graden. Dit was het NOS Journaal. Nog 1 uur te gaan met een bijzonder uur van absoluut jong talent. Tols, hij komt hier uit Ljouwert bij. Esther de Jong komt uit Dokkum bij. En zij zullen met z'n beiden optreden op Huiskamerconcerten. Waar dus eerst in Noorderwien aan ze hun optreden. En we hebben nog Frank Buikhuizen met zijn nieuwe single live in Noorderwien. Graag om dadelijks. Vanavond 8:30 in de Tialf Arena in Heerenveen. De halve finale Final Four voor het landskampioenschap. De Unisflyers versus Ahold Devils Nijmegen. Toegangskaarten bestel je via unisflyers.nl. Sterk Lokaal is een platform van lokale, onafhankelijke partijen. Wij willen dat de politiek van onderop komt, via regiopolitiek gericht op de kwaliteit van leven. Wij vinden dat de overheid lokale verbanden de ruimte moet geven. Meer mogelijkheden om nieuwe ideeën uit te proberen en minder bureaucratie. Een stem op ons is een stem op uzelf. Ga stemmen. Kies provinciaal, ook lokaal. Hulp nodig! Niet in de zon en toch in de warmte. Dat kan met een knikarmscherm. Je kan het zelf doen, samen doen of helemaal laten doen. Bestel voor 10 maart je knikarmscherm en ontvang een gratis heater. Meten, maken en monteren aan huis. Multimate of Hubo helpt. Mega make-up deal bij Trekpleister. Alleen deze vrijdag tot en met zondag 1+1 gratis op heel veel make-up. Mixen mag, dus inslaan die 1+1 deal. Trekpleister. Altijd meer drogist. Voor jou, ook online. Haal de beleving van een concert naar je auto. Lease nu de Renault Megane Estate en krijg tijdelijk een upgrade cadeau naar een uitvoering met Bose Premium Audiosysteem. Voor de ultieme geluidsbeleving. Je rijdt hem al vanaf €196 netto bijtelling per maand. Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. Hey Zonnestraal, jouw voorjaar start bij Xenos. Want daar shop je nu alles voor een vrolijk tintje in huis. Zoals kussens in alle kleuren, nu 1+1 gratis. Shop in de winkel of online.
Ontdek het, Xenos. Omroep Friesland. Het is weer vrijdagmiddag, maar het weekend vaart door. Bij Noorderwien beginnen, ja dan haast het voor elkaar. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwien live, Noorderwien live, Noorderwien live, bij Willem de Vries. En welkom bij het tweede oerel van het muzikale dwarsplein van Friesland, Noorderwien live. Ik sta hier achter de bar. Tamme van de Megie, de gast hier met zijn platenzaak. Hoe gaat het bij de platenverkeer Sint-Wurg? Is dat nog steeds hip en happening? Ja, zeker. Ja, de jeugd die is nog helemaal los met platen. En zou ik vroeger ook wel zijn, dat ik nog steeds oudere klanten die gaan net nooit een cd's kocht. Nee, Maar dat de rest nog gewoon beginnen? Ja, nou die hij van ja, achter, ja, het is LP is natuurlijk vol mooi natuurlijk. Ja. En daarvoor hebben we dus binnenkort weer een platenbeurs. Ik denk de 15e al die ik nog organiseer. Een platen- en cd-beurs, als nog net de verhouding bent nou intussen weer meer platen dan cd's? Of? Nou, het is eigenlijk wel een beetje 50-50, want er was een hele product die wil niks met LP's hebben. Die had ze vroeger ooit een keer voortdienen en dan had ze weer beginnen, had ik geen zin aan. Dus ja, en die cd's die nemen langs volle ruimte net in de kast natuurlijk. Want de vrouw die is natuurlijk baas in de huiskamer natuurlijk. Dus, kan ze eigen. Sommige dingen verhoor je nooit. Nee. Ik herinner wel eens dat de cassettes een comeback douane binnen. Maar merkst u daar wat van? Komt er wel eens vragen hoe cassettes bij die binnen? Ja, zeker. Maar dat vind ik net meerwaarde. Nee, hè? Nee, die cassette... Jij hier een cassettehater volgens mij. Ja, een hater. Doe wist vroeger ik nog wel honker donderen, maar die rotbandjes... Ah ja, ze dan bij mij altijd ver. Ja, nou... Daar zitten we van die brekjes in. Ach man, hou op met die rotdingen. Maar ik denk dat het meer is dat ze zitten kennen van... Nou ja, ik had cassettebandjes mooi op een squasje mandels tegen. Ja. Maar de meeste hadden die een tape deck. Dus ik bedoel, we doen ze ermee. Dus, ja... Platen en cd-beurs. Komen ze dan uit alle hoeken van Nederland wij om hun platen te verkeerpen en te keerpen? Ja, ik ga echt van Noord-Holland, Zuid-Holland, Riesel. Ik ga 4 Duitsers staan. En die kom ik al in jou, omdat het een heel goed draaiende beurs is. En het is deze keer de eerste keer, let op, beetje vaste gangers, het is net in Skaaf meer. Want helaas had de gemeente wat overbesloten, moest Skaaf. Die had ze 12 maanden lang voortjoen om een theaterleuk of zo. Dus ik had nou in zaal en zo. BJ. En dat is echt een geweldige locatie. En als de mensen langskomen, kreeg ze de eerste kop koffie voor u. Dus. Blikje? Ja, dat is een hele investering, maar... Nou, doe ik eens vergezen, droeg was voor mij. We moeten het dan wat compenseren. 10 Ja, Kom we straks nog even over de locatie nog een keer, voordat mensen denken, waar wie het werd. Nou, dat vertellen we straks nog even. Sticht er dan zelf, ik ben ik de platenkast nog best meer om het organiseren. Nee, ik organiseer meer en ik moet sowieso ben ik met 3 uur bezig om die standholders op een plakje te gaan. En om dan te slepen met al die LP's, daar heb ik helemaal geen zin om. En die mensen die daar komen, die weten mijn winkel ik wat te vinden. Dus dan komen ze daar maar. Van die zelf, want het is natuurlijk constant in die platen en die cd's. Maar wat keep is nog wel eens wat van die zelf? Ja, zeker. Ja. Ik vind het zelf heel mooi om te sneupen natuurlijk naar die limited editions natuurlijk. En dat van Johnny Cash, dat Rammstein, dat In Temptation. Altijd maar een beetje iets speciaals. Dus een speciaal kleurig of een speciale uitgave of zo. En dat is als handelaar natuurlijk heel moeilijk om daar een verschil tussen te leren. Wat hak ik zelf en wat verkeer ik weer. Dus dilemma's. Bestaat er in die wereld een ultieme plaat waar iedereen stiekem naar op zoek is? Het ultieme Eureka-gevoel. Stel je voor, er komt een oud mandje binnen en ik ga wat rotzooi en doe pikst daar een plaat tussen. Nu denk ik, Ja, dan komt het al een beetje in de bootleg-sfeer-achtige dingen. Maar er is sowieso haast natuurlijk de Beatles en de Butcher cover natuurlijk, die haasten. Maar die is ik al 10 keer, die bootleg. Dus de kerst, maar eigenlijk haast net meer van het echt onderscheiden. Dat is zo moeilijk. Maar omdat ik wat meer in een rock zit, dan hak ik het al wat meer bij dingen van Deep Purple of zo. En dan haast bepaalde mispersingen en zulke soort dingen. Dat is heel mooi. En dat is natuurlijk voor de verzamelaar natuurlijk heel scherp. Wat is de duurste die je ooit verhandeld hast? Dat weer trouwens helemaal iets gags. Dat weer een LP van Kid Rock. Die heb ik voor €164 verkocht. Ja, en weer een bootleg. Ja. Als je naar de internationale prijzen, ben er plaat bij die echt duizenden euro's kost? Jawel, ja. We krijgen elke maand van de Discogs, daar handel ik een prot mee. Daar staat altijd een rijtje van de duurste LP's die dan in die maand verkocht zijn. En dat zitten soms echt belachelijke prijzen. Als bijvoorbeeld de Beatles, de White Album, dat die voor €100.000 verkocht is of zo. En heel dichter bij de nul natuurlijk, dus dat ze daarin komen. Ja. Wanneer is die beurs? 24 maart, in zaal en zo. Koude dikje. Ik wil straks nog een keer op Brom komen. En toen had ik iets op slomp keren.
Oh, het Flonke, ja. Ha! Nou, Tamma, dan moeten wij als oude mannen... Nee, ja, ze hoor op, man. Goed. Nou, ik heb twee gasten die graag de gast had, dus ik kreeg voor maar even bij. Waarvan ik al lang wist, en zijn eigen wies ben ik wel dat ze geweldige talent binnen, maar zo langzamerhand begint de rest van Nederland dat ik trot te krijgen. Aan mijn linkerhand, dames en heren, Rjoks van Joltuus, de heer Tols, Daan van Beieren. Hoi. Hoi, Willem. Niet dat het door mij komt, want je hebt het zelf gedaan, maar wat een ontwikkeling heb jij de laatste jaren doorgemaakt? Het is hier een beetje begonnen inderdaad, hè? Dat ik voor het eerst kwam spelen en dat is... Maar los daarvan, je bent begeleid, je hebt plaat opgenomen, Amsterdam, Paradies, op CD-presentaties. Je kunt een mooi verhaal schrijven zo langzamerhand. Ja, gaat goed en zo gewoon lekker blijven doorgaan en veel spelen. En nu dus ook met Esther hier en ook haar meehelpen met haar nieuwe dingen. Dat is erg leuk. Hartstikke mooi, man. Esther de Jong, gefeliciteerd met die prachtige plaatcontract. Wat zo hoort. Ja, dankjewel. Mooi verhaal in de Leeuwarden kranten. En daar zeiden ze ook al even in van, ik had beleven even uitgeeld. Ik wist het al een tijdje, maar Excelsior is toch wel een pretentieus label. De wordje worden net zoveel artiesten met tekenen. En zeker net uit wat in de creatieve hoek zie je. Hoe lang is dat al gaan? Hoe je dat ter stand kwam, dat contract? Ik deed mee aan Hit the North, een coachingstraject dat je 4 keer bij elkaar komt met allemaal bands. Yeah. En Frans Hagenaars van Excelsior zat daar ook in toen wij een soort van showcase moesten geven. En die was daar enthousiast over. Yeah. Maar ja, dat was dus al 2017, eind november of zoiets. Dus... Ja, we hebben 2000 jongetje nou. Ja, precies. Dus we zijn dik een jaar verder. Ja. Dus ja, ik weet het al een tijdje. Dus daarom voelt het nu ook een beetje zo. Yes! Ja. Dat heb ik een jaar geleden al zo gedaan. Zo. Wat verhoort er voor jou? Ik heb geen idee. Oké, dus al wacht. Ja, nou ja, het is voornamelijk... als het goed is, wordt het allemaal groter en meer. En wat ik nu vooral merk, is dat ik tegen mensen kan zeggen... moet je even contact opnemen met die? Moet je... Wel lekker, hè? Ja, dat heeft ook wel weer wat. Ja, maar we gaan het zien. Ik weet het niet. Nee. Maar de Talma, wie in het vorige hoorde hier de gast... dat is een Fries die ik met Excelsior label zit. Hij had altijd de vrije hand kregen, creatief jongen. Ik had het idee dat ze dat met die wel doen. Dat ze daar net al je dingen oplezen. Nee, juist niet. Nee, het is heel fijn om te merken dat wanneer je een idee... geeft, dat ze ook ideeën meegeven en heel enthousiast over zijn en heel erg meedenken. Dus je weet nooit wat je moet verwachten, maar tot nu toe, dankjewel Excelsior, heel fijn. Ja, nee, maar heel fijn, want je weet het niet. Dus, nee. Nou, en waar een bad, lik het mij. We praten straks verder om, want je bent eigenlijk het hele oeren te gast. Leuk dat je er binnen. Even hoe ben je ook al zien want je bent nou op een huiskamertournee. Ja, dat klopt. Daan en ik die kennen elkaar via geen idee. Het was er gewoon. Het was er, ja. Vorig jaar hebben we ook een huiskamertour gedaan. En dit jaar willen we even wat, een level up doen. Dus nu ook, we gaan een paar liedjes spelen van mij waarin Daan dan meespeelt. En Daan speelt een nummer waar ik dan weer mee zing. Blijkbaar, jullie liedjes liggen elkaar dus. Ja, ja. Jij kan zijn nummers wel zingen en andersom. Ja, nee, het gaat... ik weet niet... ja, Daan, misschien heb jij iets zinnigs. Ja, leg het eens uit dan. Nee, maar jullie zijn redelijk uitgesproken artiesten, ook in je muziek. En dan vind ik het toch heel mooi dat twee toch meestal op zichzelf staande muzikanten bij elkaar komen en dat klikt. Ja, dat is ook wel mooi inderdaad. Ik denk dat we vorig jaar door die huiskamertour er ook een beetje zijn achtergekomen dat het heel goed aansloot op elkaar. Dus Esther en ik zouden in eerste instantie gewoon allebei een set spelen. Maar we merken toch, ook al is het wel verschillend qua feeling, de muziek, het sluit er toch heel mooi aan elkaar aan. En is het ook leuk om met elkaar mee te spelen. Vind ik hartstikke leuk en ook best uniek. Ja, dat is ook uniek. Ja, dus, en cool, vind ik. Nou, je gaat gelukkig met z'n tweeën meerdere nummers doen. Ik word van je meer, jongens. Welke gaan jullie doen? We beginnen met Meters Diep. Die is hier vorige week ook gereleased. Ja. Dus dat is heel leuk. En daarna doen we een liedje van Daan, genaamd Nu. Bij een hele mooie clip bij, maar daar praten we straks over. Wij gaan ze live in de studio. Esther de Jong en Tols live in Noorderwien. Skroelen, ik voel ze op mijn been, maar ik word alleen maar gek van hun geluid en hun gekruip. Langzaam zinken
dood. Ik loop doodstil uit de hand. De grond lijkt te bewegen. Kruip dan niet onder mijn huid. Hopen rode beestjes krioelen, ik voel ze op mijn been, maar ik word alleen maar gek van hun geluid en hun gekruip. En ondergronds zijn er eindeloze gangen, we zakken er nog eens doorheen. En meters diep zit een heel erg groot verlangen dat het barst, en daar ga ik dan heen. De grond lijkt te bewegen, kruip dan onder mijn huid. Hopen rode beestjes krioelen, ik voel ze op mijn been, maar ik word alleen maar blij van hun geluid en hun gekruip. En ondergronds zijn er eindeloze gangen, we zakken er nog eens doorheen. En meters diep zit een heel erg groot verlangen dat het barst, en daar ga ik dan heen. En meters diep zit een heel erg groot verlangen dat het barst, en daar ga ik dan heen. Laat ik eens zeggen wat mooi is, de dag begint net. En laat me beseffen dat dit niet altijd blijft. Laat morgen maar morgen zijn, vandaag is fijn, ik vind wel mijn trein. Want er is dan en er is nu. En nu is waar ik ben. De dagen vallen na elkaar en we banen ons een weg. Gegroeid en vastgehouden zal de grond mij voorbij gaan. En de dagen vallen na elkaar en we banen ons een weg. Geboeid en we onthouden dat de zon soms ver kan staan. Laat ik eens zeggen wat mooi is. De dag begint net. Dat ik nieuw ben op deze plaats, op deze plek. Ben ik geborgen en geworden aan dit water, ben ik echt. Want er is daar en er is hier. En hier is waar ik ben. En de dagen vallen na elkaar en we banen ons een weg. Gegroeid en vastgehouden zal de grond mij voorbij gaan. En de dagen vallen na elkaar en we banen ons een weg. Geboeid en we onthouden dat de zon soms ver kan staan.
vallen naar elkaar en we banen ons een weg. Geboeid en vastgehouden zal de grond mij voorbij gaan. Prachtig. Tols dus. Daar voorbij een Tiermeester de Jong. Straks doen ze nog een blokje van Traaien noemers. Toch even praten over die plaat van jou. Blijf je cool. Ja, blijf je cool. Komt daar nog een vervolg op? Ben je er dan mee bezig? Ga je er promotioneel nog wat dingen mee doen? We gaan nu in principe die huiskamertour doen. Daar zijn we nu voor mee bezig. Omdat ik heb gemerkt dat dat wel een van de leukere manieren is om het... omdat het heel erg persoonlijk is om het te laten... om het te spelen voor mensen in de huiskamer. Heel dichtbij, hè? Dat is heel dichtbij. En dat is ook een van de fijnere manieren om te spelen, vind ik. Dus daar zijn we nu druk mee bezig om daar zelf een tour op te zetten. En in de zomer ga ik nog wat dingetjes doen. En dat mag ik denk ik nog niet zeggen. Maar dat horen we hier wekelijks, hoor. Dus laat maar. Ik ga niet lopen drama. Nee, dus dat komt nog. Kom je deze thema om dat te vertellen? En ik ben gewoon weer aan het schrijven met nieuwe dingetjes. Dat gaat ook altijd door. En ik vind dit soort dingen met Esther dus gewoon heel erg leuk. Om ook gewoon als bandlid bijvoorbeeld bij Esther te spelen. Dus, ja. Bandlid. Ja, mooi hè? Esther, mooie clip. Meters diep. Ja, dank je. Volgens mij was dat een behoorlijk project, of niet? Zo oogde het tenminste. Dat klopt wel, ja. Echt letterlijk onder de grond? Ja, het is best wel grappig, want Femke Oevering heeft echt heel veel moeite gestoken in het maken van een ondergronds huisje. Maar uiteindelijk zie je het in de video bijna niet. Je ziet het wel een beetje, maar het was veel mooier nog eigenlijk. Ja, hè? Ja, nee, het was wel een ding. Hoe gaat dat in zijn werk? Want er komt iemand bij en dan ga je dan in overleg? Of komt zij dan eerst met een idee? Want het is natuurlijk het moet slaan op je nummer natuurlijk. Ja, heel grappig. Het verhaal van de wasbeer heeft het gemaakt, Jan-Martien Dekker. En hij is heel erg verhalend. En hij zou eigenlijk eerst een clip maken op een ander nummer van mij. Grappige woordspeling. Van mij. Maar we merkten dat dit liedje ook veel beter paste. Omdat het heel verhalend is. En die klik was er ineens. Die was er eigenlijk meteen. Dus hij kwam eigenlijk met een idee van wat hij wilde filmen. Prachtig, hartstikke leuk. Ik kom straks weer bij jullie. En dan gaan we de orennoemers, toch treinnoemers jaren van Esther en Tols. Dankjewel. Ik zal even bijstemmen. Ik ga even naar de bar. Daar zit Regina. Die maakt altijd de vlog. Maar Vlien Wieke, hier is al een heel mooi gedicht van Jan Ketelaar. En toen zei ze, ik ga nog wel in, maar nooit van mezelf. Ja, nou ja, goed. Dat is van de bundel die nog niet uit is gekomen. Ja, ik doe wel meer creatieve dingen natuurlijk. Maar toen dacht ik, nou ja, waarom dan net een gedicht van die zelfs? Ik had al een keer Jan Ketelaar verdroegen. En nog maar eens het hier doen. En nou nog een keer. Het is in het Nederlands. Ga je gang. Dus, het gaat over mijn hart. Mijn hart. Het hart dat in mij klopt, is vervuld van genot. Dat zij voor haar verantwoording kent. Want mocht zij die niet kennen, dan was de mogelijkheid gedaan om hier nu te zijn. Ik zou dus niet bestaan. Het hart dat in mij klopt, houdt echt van mij. Want zij werkt elke dag en neemt nooit een uurtje vrij. Hoe kan het dat ik haar soms zo straf? Hoe kan het dat ik haar soms geen liefde gaf? Haar vernietig door mijn gedrag, mijn patroon en mijn gelach. En waarom? Ik jou mijn hart nog steeds blijf testen, jou af en toe echt blijf pesten, weet ik zelf ook niet. Wel wetend dat ik van de ervaring geniet. Mijn hart, ik ben jou dankbaar. En wat ik enorm in jou benijd, is dat jij klopt uit onvoorwaardelijke vrijheid. Mooi, dank je. Applaus! Ja! Ik vind dat in een soort kamer te kikken, maar goed. Leuk, dankjewel. Alsjeblieft. Hartstikke super. Hoe gedichten speelt ze na je week had je 2 dichters te gast. Onder andere Harry de Jong en een oren uit Friesland wij. En zij komen beide achter de bar zitten. En we beginnen de hele beetje muziek natuurlijk luisteren van live artiesten. Maar we beginnen praten over die bundels. En we krijgen weer een heel soort gedichten. Dus na je week, let op, Regina achter de bar wordt je hartstikke gezellig. Leuk! Asus, jawel, verder met Tols en Esther de Jong. En Frank Buikhuizen, mij het noemt Proost. En die had een pik gas, en dan ben ik heel blij mee. Waar dat binnen, vertel ik straks. Nice.
Trekpleister heeft stapelsale. Sla je slag en mis het niet. Nu bij 1 artikel met een roze sticker 40% korting. 2 artikelen 50% en 3 artikelen zelfs 60% korting. Trekpleister. Altijd meer drogist voor jou. Het is gemakkelijk, gevarieerd, gezond en ook nog eens lekker. De maaltijden van Appetito. En daar hoeft u niet voor in de keuken te staan. Dat hebben wij al voor u gedaan. Probeer het eens. Kijk op appetito.nl. Snijn in Bureau de Vries. Nederland is een van het alleringewikkeldste landen der wereld. Het gaat veel te goed met ons. En daarom gaat het zo slecht. De pijnlijke weerhiet van het simplisme. Dik doen, niets doen, wegdoen en moeilijk doen. Vieren de hoogste tijd. Complex hoeft net ingewikkeld te wezen, stelt auteur Govert Geldof. Snijn alvoeren in Bureau de Vries. Daar moet de mattenklopper overheen. Ook bij een dieet of specifieke voedingsgewoonte, kies voor de maaltijdservice van Haal de beleving van een concert naar je auto. Lease nu de Renault Megane Estate en krijg tijdelijk een upgrade cadeau naar een uitvoering met Bose Premium Audiosysteem. Voor de ultieme geluidsbeleving. Je rijdt hem al vanaf €196 netto bijtelling per maand. Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Nog iets, Jelle hoort het again. Azes omdroren nog weer met Esther de Jong en Tols natuurlijk. En ik Frank Buikhuizen komt nog met een aantal special guests. Maar eerst het nieuws uit de provincie met Dieter Seijers. De man die het oordeel Ierlien in Beltsum en Oreman dienstuts is in heger beroep veroordeeld aan 6 jaar cel en tbs met dwangverpleging. Dat is 2 jaar minder als de straf die de jeugdbankvlieten hierop laai. De malje werden beide in sociaal pensioen welgelegen in Beltsum. Het slachtoffer wie bij de veroordeelde onderdoor kwam omdat de sezen oer loedshoer leest. De veroordeelde man stutsem Doedel, een orenbewenner, rekken verwoenen. Het gerechtshof had er bij het heger beroep meer als de jeugdbank en het Iepenbier ministerie rekken mee houden dat de veroordeelde minder te rekkenbaar is. Nevens zaakkundigen had er verskate stoornissen. De grote steden onder zeekoeten komt toch dat ze te min fretten ha en net toch een virus. Dat doch blikken nu Duits onderzoek. Al een man speelden honderden deerde zeekoeten aan op de Nederlandse kust. De tretje volgens die het onderzocht binnen in Duitsland hier een zwieren verschijnsels van ondervoering. Ze hier helemaal geen vetreserves meer, waardoor de spieren al onantast te waren. De maag en de terms van de zeekoeten wie een excongère. De onderzoekers kunnen net verklaren hoe het kan dat de vogels de samin ontawienen. De zeekoeten zijn onderzocht op verskate virussen, maar die testen voelen al jaar negatief uit. De Nederlandse Voedsel- en Warenautoriteiten NVWA had 59 kei voetheljelitten bij boerinnen Anne Kingma in Jorwet. De bisten hier geen droeg en geen leesplak en wie een slim vertuttezen. De 64-jarige boerinne hier maaien oor 99 kei op haar bedrijf. De NVWA had hier direct naar optreden omdat ze haar bisten net goed verzwargen. En juist dus weer, zei Benno Brugging van de NVWA. Nou, wij waren gisteren op inspectie, op herinspectie, om te kijken of problemen die wij eerder geconstateerd hadden, of die waren opgelost. Dat was niet zo, dus toen hebben wij gezegd, dan moeten er een aantal dieren weg. De boerinnen had de vertutte kei verkocht aan een veehandelaar. Van de jochter mochten het meer dan 40 beesten ha. De NVWA had nou scherp in de gaten dat zij daarom had. Dik zie je Hierlien waar het ook alles optredens in de boerinnen. Doe binnenkort 150 stiks vee in beslag nam. Op het Jereveen is er een boelje ontstaan hoe de plan voor een hotel voor arbeidsmigranten aan de westkant van het Jereveen. Het bedrijf Rotteveel uit Alkmaar is de initiatiefnemer van het hotel, maar plak voor maximaal 120 mensen. Hij is vregen door bedrijven die arbeidsmigranten in zin staan om een onderkomen te ontwikkelen. Mensen in de buurt die verwachten een soort oorlest door het hotel. Ja, wij zijn er een beetje staan erop tegen. Want ik hoorde geluiden dat ze vanuit de parallelweg weggaan omdat ze voor overlast zorgen. En dan komen ze hier. Ja, eigenlijk verplaatsen naar mijn idee het probleem gewoon. Nevens initiatiefnemer Bert Rotteveel zult wel wat afvallen maar die oerlijst. Als je een mooie kamer hebt waar alles op en aan zit, die keurig ingericht is, waar een goed bed zit, waar een tafel zit, waar lekker een etenkist, waar een bank zit, waar de rest lekker onderuit zakken zitten kist, dan is er niks aan de hand. We moeten net vergeten, die meesten die komen hier het werk doen, waarvan helaas een heel soort Nederlanders zeggen dat ze daar geen zin in hebben. Gewoon buurtbewoners die ben intussen maar een petitie begonnen om de zaak te keren. De
Gemeente Heerenveen zei dat er een informatiebijeenkomst komt om de mensen bij te praten. Die bijeenkomst stiet los van de plannen van de Rotteveel, zei de gemeente. Het waren nog. De loft is beroemd. Het is meer droeg. Er zit een matige en wat westenwind en het is een graad of 8. Vannacht dan hebben we kans op frost onder groen. Morgen eerst wat rein. Middags kan de zinnen erbij komen. Het wordt morgen 10 graden. Snijn, ik kans op een rein, maar ik weer op zinnen. Dus zit dan wel een stevige wind. Het is 11 graden op snijn. Hallo, waterwoners, stormtrotseerders, visfanaten, doorspoelers, oeververtoevers en slootjespiekers. We mogen weer stemmen. Woensdag 20 maart zijn de waterschapsverkiezingen. Hoe we in Friesland omgaan met water, daar hebben we allemaal invloed op. Die stem, dochterta, sjog op wetterskipverkiezingen.nl. Bedankt Nederland voor de miljoenen kilometers die we samen hebben afgelegd. Dat je zo graag met ons wordt gezien. Met ons op vakantie gaat. Dat je je kinderen aan ons toevertrouwt. Bedankt Nederland dat wij in bijna elke straat te zien zijn. En dat we al 120 jaar samen zoveel rijplezier beleven. Opel. Born in Germany. Made for us all. Ontdek nu de feestelijke 120 jaar deals op opel.nl. Zoals de Opel Crossland X met upgrade naar automaat voor maar €120. De Frieske Opel-dealers Engelsma en Winia, Citon of Dynam staan van jou klaar. Wanneer je in Friesland en hebben je een stuk keusgebied, blijf lekker thuis. Keusgebied Friesland biedt een gratis helje- en bringservice. 06 21 38 68 51. Omroep Friesland. Nog een liedje Yellow wordt het again in Noorderwind Live. Dit is al even in ieder geval van het muzikale dwarsplein. Bij Tamme kwam graag hier achter de bar. We gaan meestal even een praatje. Had altijd ideeën. Komt altijd weer met initiatieven uit de metal om. En dan gaan we het even over de cd en de platenbus. Wanneer ik alweer? 24 maart. En waar ik alweer? Zaal en Zo op Kalverdijkje. Hartstikke mooi. En du hast een briefje met aantekeningen? Oh ja, maar sommige dingen mag net verder natuurlijk. En bijvoorbeeld, er komt wel een icoon in Friesland. Don Airey komt hier. En dat is natuurlijk een wereldberoemde toetsenist. Die had mij bands van Deep Purple tot Ozzy Osbourne. Die oorlog had er mij samenwerken, die jongen. Dus, en die komt in Schaaf. Dus pot vergeven, dan maar we helemaal met z'n allen. Ja, dat vind ik wel. Wanneer is dat trouwens? Zomaar. Ja. En dan vorige week heb ik nog de Wild Romance. Die komt af. Dus ja. Van die geweldige documentaire, die Wild Romance? De echte Wild Romance, ja zeker. Ja, de begeleidingsband. Ja. Ja, had je die documentaire zien met die drummer? Jongen, dat had ik net een tijdje. Ik ben jongens blij dat ik een keer een uur even rustig op de bank zit. Ik ken de Netflixen, want echt, jongens, nog een uur van betekent echt. Ja. Oké. Zullen wij nog een keer naar die beide geweldige talenten? Komen we straks dan wel even over dat ene te spreken. Tama. Haha, mooi uiteindelijk. Kom maar goed. Esther de Jong dus. Van een week in het Nijs in verband met het label en contracten en geneuzel. We moeten toen muziek gaan. Want Tol zei het al even. Die is constant ontschreeuwen en nummers. Dat geldt voor jou, Nee, bij mij is het juist nu even de tijd van uitbrengen. Ja, dus ook eind maart komt het liedje wat we straks gaan spelen uit. En daarna komt er nog iets uit en dan nog iets. En uiteindelijk een album hopelijk. Maar schrijven moet wel gebeuren, maar minder. Vind je het leuk of niet? Of kun je ermee omgaan? Labels, contracten, clips maken, agenda's, programma maken zoals mij te zeuren. Van kom je ook nog weer langs, bla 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 allemaal. Vind je het leuk omdat het erbij hoort of leidt het veel af? Ja, beide eigenlijk. Ja. Het is wel heel leuk, maar wel chaotisch en veel. Dus af en toe is het wel overweldigend. Ja. Maar ik vind het juist eigenlijk heel leuk om ook een meer praktisch contact te hebben, maar ook creatief te zijn en ook hier langs te komen en clips te bedenken en te schrijven. Je wordt snel geleefd, hè? Ja. En stel je voor je landelijk ook nog eens een keer doorbreekt. Ik bedoel, je hebt mij een redelijk pretentieus label getekend. De Spinvis, mijn de Talma. Het zou zomaar eens kunnen gebeuren. Ja, maar je merkt nu ook al, bijvoorbeeld wat ik net al zei, ik kan mensen nu al iets meer doorverwijzen naar dan moet je daar wezen en daar wezen. Dus dat is ook wel weer prettig. Dus ik heb een boeker, dat is ook heel prettig. Stoer hoor. Ha, hartstikke tof. Hey, jullie gaan met z'n tweeën 3 nummers spelen. Welke? Haas, dus die van mij. Daarna Samenwerken, die is weer van Tols. En daarna, zeggen wij dit? Ik weet het niet. Zullen we een verrassing doen als laatste? De studio is voor jullie. Esther en Tols.
ik op zoek was naar de duinen om een haas te kunnen zijn. Maar toen ik een haas was, werd ik bang en wilde weer naar huis. Hoewel ik wist dat ik ook thuis weer niet gelukkig zou zijn. Haasje, bang haasje, vlucht maar weg. Bang haasje, ik raakte ooit verdwaald toen ik op zoek was naar de bossen om een hert te kunnen zijn. Maar toen ik een hert was, werd ik bang en wilde weer naar huis. Hoewel ik wist dat ik ook thuis weer niet gelukkig zou zijn. Hertje, bang hertje, spring maar weg. Bang hertje, ik raakte net verdwaald toen ik op zoek was naar de wolken om een spreeuw te kunnen zijn. Maar toen ik een spreeuw was, werd ik bang en wilde weer naar huis. Hoewel ik wist dat ik ook thuis weer niet gelukkig zou zijn. Spreeuwtje, bang spreeuwtje, vlieg maar weg. Bang spreeuwtje, ik raak steeds verdwaald als ik op zoek ben naar wat anders, om mezelf maar niet te hoeven zijn. Maar wanneer ik niet hier ben, word ik bang en wil ik weer naar huis. Hoewel ik weet dat ik ook thuis weer niet gelukkig zal zijn. Schaapje, bang schaapje, vlucht maar weg. Bang schaapje, schaapje, bang schaapje, blijf maar hier. Bang schaapje. Oeh.
je houdt me bezig. En vaak vraag ik me af voor het ooit stopt. Je ogen die maar niet vervelen. En ze zeggen mij dat dit niet klopt. En jij maakt me afwezig. Een situatie spoken door mijn kop. Maar ben je dan een keer aanwezig, kan ik alleen maar staren van verderop, verderop. Toen sta ik nog steeds alleen. En ik stuur je dit niet zonder reden. Maar jij vat het weer op als algemeen. En het luistert lekker weg voor iedereen. Samen staan te werken, als we samen staan te werken, weet ik niet wat jij bedoelt wanneer je weer eens naar me lacht. En als we samen staan te werken, als we samen staan te werken, weet ik niet of jij diegene bent op wie ik heb gewacht, op wie ik heb gewacht. Praten met mij en vergeet de keren dat ik keek. Oh, praten met mij en vergeet de woorden die ik schreef. Vergeet de dingen die ik deed. Oh, praten met mij. Vergeet alles wat ik schreef, wat ik deed en wat ik zei, wat ik zei, wat ik zei, wat ik zei.
Ik ben misschien te laat geboren. Of in een land met ander licht. Ik voel me altijd wat verloren, al toont de spiegel mijn gezicht. Ik ken de kroegen, kathedralen. Van Amsterdam tot aan Maastricht. Toch zal ik elke dag verdwalen. Dat houdt de zaak in evenwicht. Laat me, laat me. Laat me mijn eigen gang maar gaan. Laat me, laat me. Ik heb het altijd zo gedaan. Ik zal mijn vrienden niet vergeten. Want wie me lief is, blijft me lief. En waar ze wonen moest ik weten, maar ik verloor een laatste brief. Ik zal ze heus nog wel ontmoeten. Misschien vandaag, misschien over een jaar. Ik zal ze kussen en begroeten. Komt vanzelf weer voor elkaar. Laat me, laat me. Laat me mijn eigen gang maar gaan. Laat me, laat me. Ik heb het altijd zo gedaan. Ik ben gelukkig niet verankerd. Soms woon ik hier, soms leef ik daar. Ik heb mijn leven niet verkankerd. Ik heb geen bezit en geen bezwaar. Ik hou van water en van aarde. Ik hou van schamel en van duur. Er is geen stuiver die ik spaarde. Ik leef gewoon van uur tot uur. Laat me, laat me. Laat me mijn eigen gang maar gaan. Laat me, laat me. Ik heb het altijd zo gedaan. Ik zal ook wel een keertje sterven. Daar kom ik echt niet onderuit. Ik laat mijn liedjes dan maar zwerven. En verder zoek je het maar uit. Voorlopig blijf ik nog jou zangen. Jouw zwarte schaap, jouw trouwe fan. Ik blijf nog lang en liefst nog langer. En laat me blijven wie ik ben. Laat me, laat me. Laat me mijn eigen gang maar gaan. Laat me, laat me. Ik heb het altijd zo gedaan. Laat me, laat me. Laat mijn eigen gang maar gaan. Laat me, laat me. Laat me.
het altijd zo. I rest my case. Klaar. Dankjewel. Heel veel succes met z'n tweeën en ik individueel. Kom vooral weer terug. En wanneer begint de huiskamertournee? Of moet het allemaal nog gepland worden? We zijn druk aan het plannen en we hebben dus trouwens ook een boodschap aan iedereen die geïnteresseerd is in een huiskamerconcert. En dan kun je ons een berichtje sturen op Facebook of een mailtje sturen. Ik heb een Facebook Esther de Jong of Tols opzoeken of zo. Goed zo. En dan staan we voor open om bij jullie in de huiskamer te komen. En voor de rest willen we dat in april, mei, juni gaan doen. Dus dat is het. Net stinnen, net hinnen. Maar gewoon even mailen. En dan krijg je gewoon 12 fantastische muzikanten en geweldige talenten op bezoek. Dankjewel. Dank jij wel. Piekenveld, dankjewel. Tot de volgende keer. Go for it, absolutely. Dan ga je nog hier noemen erin. En die neem je Proost. Frank Buikhuizen, hoi. Goedemiddag, Proost. Wie heb je meegenomen? Ik heb meegenomen mijn vriendin Anneke van Dekken, zangeres, Reptiel, Martijn Werkhoven uit Franeker en Co WH, artiest Co uit Leeuwarden. Ja. Nou, alle drie kennen. Jongens, leuk om er wel eens even binnen. Tof. Het was een noem het maken. Ja, klopt inderdaad. Afgelopen december was ik nog bezig met mijn afstuderenproject. Ja. Dus zat ik in de laatste fase. Nou, dat was een hoop stress natuurlijk, zoals je kan voorstellen. En de laatste loodjes die wegen natuurlijk het zwaarst. Dus voor een stukje ontspanning was ik toch weer bezig met muziek. In 2017 laatste plaat uitgebracht. Dus het werd alweer een keer tijd. Dus met de intentie goede voornemens, dat was het thema. Dus een nieuwe plaat gemaakt, ja. Proost, mijn gastoptredens. Prachtige clip trouwens. Maar ik wil hem graag live jaren. Ja, zeker. Zullen we hem live doen? Ja, proost. Ik vind de West die microfoon. Frank, kom maar even. Waar is die microfoon? Ik geef de cue, let op. Ja, oké. Hartstikke mooi. 1, 2, 3, 4, live in Oude Wind. Proost! Proost aan de hen die we kwijt zijn. Thanks voor al die tijd. Ik breng een toast aan de hen die bij mij zijn. Ze blijven aan mijn zij. Als ik een piek heb gehaald of ik zit diep in een dal, laten ze zien dat ik niet heb gefaald. Dus met deze bedanken we de mensen, plus we wensen en het beste samen komen we verder. Daarom zeggen Kom we door de muur als ome Willem, goede voornemens, waar moet ik beginnen? Ik sta buiten op mijn 30ste, dan ben ik binnen. Maar niet uit nu wat ze vinden, aan het einde moet je overwinnen. Ik ben op mijn tekst, want ik ben mijn zinnen. Ik wil mijn tour uitverkopen, visie uitvergroten, op de rode lopen. Wil een auto kopen, want ik wil niet meer lopen. Ik zit te draaien aan de kluis, maar Frank, wat is nu de code? Maar Frank zegt, heb geduld Martijn. In het nieuwe jaar gaan we rijk zijn. En dan koop ik een nieuwe kluis voor je domein. In het nieuwe jaar minder pijn, mijn zakken zijn nu aan de lijn. Hoe kan je zo zijn? En wie zijn kansen spreidt? En wie zijn kansen spreidt zal sneller rijk zijn. Nieuwe de tijd, het nieuwe jaar minder spijt. En alles wat ik zei over geld, shit, dan ben ik alweer kwijt. Ik breng een toast aan de hen die we kwijt zijn. Thanks voor al die tijd. Ik breng een toast aan de hen die bij mij zijn. Ze blijven aan mijn zij. Als ik een piek heb gehaald of ik zit diep in een dal, laten ze zien dat ik niet heb gefaald. Dus met deze bedanken we de mensen, plus we wensen en het beste samen komen we verder. Ik ben een beetje kritisch, perfectionistisch, shit is geen geheim. Dan spit ik dubbele agenda's als mijn frame of mind. Neem een kijkje in mijn brein, de ceremoniemeester rijdt. Voor hen die overleden zijn, we weten van je levenslijn. Verleden tijd, niet in de vergetelheid. Ik geef weer mijn zegen, deel je mijn zegens, een heel klein beetje. Sorry als ik gretig lijk, misschien connect ik later. Vaker heb ik geen bereik, bezig met mijn zaken, resultaten behalen is geen probleem voor mij. Maar ik word vast niet gelukkig als ik Mercedes rijd. Ze vragen hoe, je bent niet goed, maar dat weet ik. Ondertussen smeken rappers om een beetje shine. Ben ik weer een battle mode, beter nemen ze even vrij. Al ben ik minder bezig met geschreven reis. Negen tijd voor één is like. Nou even voor de goede orde. Ik wens je het beste, dat is alles wat je neemt van mij. Ik breng een toast aan de hen die we kwijt zijn. Thanks voor al die tijd. Ik breng een toast aan de hen die bij mij zijn. Ze blijven aan mijn zij. Als ik een piek heb gehaald of ik zit diep in een dal, laten ze zien dat ik niet heb gefaald. Dus met deze bedanken we de mensen, plus we wensen en het beste samen komen we verder. Daarom zeggen we proost. Op de dagelijkse dingen die we dagelijks verzinnen. En de vrouwen die aanbidden zeg ik proost. Op de maten die geniet met maten. Maar die shit vloeibaar drinken als water, dan zeg ik proost. Op de spullen die we halen, zogenaamd welvarend, maar stiekem niet betalen. Proost.
Op de stressen en de falen uit de lessen die we halen met processen, resultaten. Proost! Ik breng een toast aan de hen die we kwijt zijn. Thanks voor al die tijd. Ik breng een toast aan de hen die bij mij zijn. Ze blijven aan mijn zij. Als ik een piek heb gehaald of ik zit diep in een dal, laten ze zien dat ik niet heb gefaald. Dus met deze bedanken we de mensen plus we wensen en het beste samen komen we verder. Daarom zeggen we proost! Proost! Proost, produceert er ook Frank Buikhuisma met treien rappers. Ze maken het ook steeds en we beginnen met de dame in deze, Anneke. Wat leuk, noem maar. Ja, toch te gek. Zeker. Hoe gaat dat? Komt hij met het complete idee dan aan? Of hast hij nog wat inbrengen? Hoe gaat dat in zijn werk? Nou, hij komt eigenlijk wel met het complete idee. Ja. En dan nog lekker inrappen? Ja, als jongen van mij dan. Maar ja. Ja. Best mijn oren denk ik nog bezig? Of eerst dit, noem maar even. Nee, is dit. Het is vooral meer hobbymatig. Ik moet heel graag een keer wat in mijn leven. Nou, dat ga ik nog niet in. En ik vond het best wel leuk. Ik kan me voorstellen. Quo, hoe is het met jou? Ja, heel goed. Tijdje niet getroffen hier in de studio, maar waar hou jij je allemaal mee bezig los van dit nummer dan? Nou, 2018, dan was echt even een jaar van een achtbaan. Leuk, hè? Vele hoofdstad inderdaad, dus heel veel projecten gedaan. En nu ben ik gewoon bezig in de studio, eigen nummers maken. Okay. Ik heb wat samenwerkingen met producers staan uit Duitsland en Nederland. Dus ja, dat is gaande. Over een tijdje kom je hier met nieuw materiaal gewoon? Ik kom met nieuw materiaal, sowieso 2019. Dat wordt een jaar met veel materiaal waarin ik uitbreng. Nieuwe clips. Dus, zie je graag hier. Yes man, ik zie jou ook. Ik ga naar Reptiel. Hoe is het bij jou? Ja, prima hè. Hoe is het bij jou de komende weken, maanden? Nou, heb je even. Nee, volgende week komt een nieuwe single uit. En aan begin april komt een nieuwe EP. Dat heet Terug bij Af. Met ook meerdere samenwerkingen met rappers en met zangeressen en zo. Dus het is elke week opnemen. Het is wel heel druk, maar wel heel leuk. Goed, tof jongens. Kom maar del, naar je materiaal. Frank, dit staat op YouTube, hè? Dit staat op YouTube, zeker. YouTube.com Frank Buikhuizen, dan vind je hem gewoon. Er komt waarschijnlijk ook nog een videoclip. Moeten we even kijken hoe we uitkomen met de shots hier en beelden die we al geschoten hebben. Dus hou de clippen in de gaten op het YouTube-kanaal en dan zie je hem vanzelf natuurlijk. Leuk je te zien, jongen. Dank. Proost. Dus internet, ik ga nog één keer nemen naar Tama, heel kwad. Tama, er mag gewoon weer omkomen, dan maar we Tama zijn hoe... Vlomke. Ja, Vlomke. Ja, Vlomke. Ja. Nou, zal het wat. CD-beurs? Ja, 4 maart. Allee komen. Net stenen maar heen. Gratis koffie. Dank u wel. En tot de volgende keer. Dit weer live. Hoi! Omroep Friesland. 92.2 FM. Oorstemt op dij.